Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. We gaan gewoon verder vandaag met de Bijbel natuurlijk. Het is best wel een interessant thema, want het is iets dat ons dagelijks leven eigenlijk beïnvloedt de hele tijd. Religie is iets dat, ik denk, een van de meest kwaadaardige dingen in de hele wereld eigenlijk. Dusver. Ik denk zelf meer dan politiek zelf. Ook al is politiek ook een soort religie. Maar ik beschouw politiek meer als een cult. Want daar gebruiken ze zelfs agressie. Ook al zijn een aantal religies occult. Zou ik zeggen dan dat sommige religies zijn vrijwel passief. Dat is eigenlijk een van hun karakteristieken ook. Een echte religie is eigenlijk passief. Op het moment dat ze heel veel agressie gebruiken, dan gaat het meer richting een cult. Ja, en de culten zijn organisaties die zeggen van ja, als je niet doet wat ik wil, dan ga ik je dwingen eigenlijk. En dwingen is immoreel. Punt. Klaar. Welkom iedereen in ieder geval. En we zijn ver gekomen eigenlijk. Ik ga zo direct mijn sheets erbij pakken. Wij gaan vandaag hebben over, ja, dankjewel. Wij gaan vandaag hebben over, ik heb dus de presentatie is natuurlijk het bloed van Jezus. Omdat heel veel mensen, zeg maar, heel veel religieuze mensen, in het bijzonder christelijke mensen, die vinden dit het, zeg maar, centrale concept van een hele religie. Goedenavond Anna, hoe gaat het? Maar wij gaan natuurlijk meer aandacht besteden aan het occulte kant van de Bijbel. Dat betekent, ik ga natuurlijk een samenvatting van de hele Bijbel geven. En daarnaast geef ik dan zeg maar de esoterische kant ervan. We gaan de exoterische kant bespreken, de exoterische en esoterische kant. Beide gaan we bespreken in deze serie. Deze presentatie is eigenlijk bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. Ik pretendeer niet om alles te weten van het. Eigenlijk is de Bijbel, het is zoveel eigenlijk. Er zijn zoveel dingen erover te bespreken. Dat je misschien in 13 episodes, niet eens volgens mij in 13 maanden, het helemaal kan bespreken. Ik denk dat je dan. Er zijn nog heel veel dingen te zeggen, laat het even zo zeggen. Maar ik hoop met deze presentatie jullie meer te geven dan alleen maar hetgene wat je normaal gesproken hoort. Ja? Dat je dan een stap verder, misschien zelfs 2 stappen verder kan gaan. En dat je dan zeg maar de Bijbel begint te zien voor wat het is. En ook niet alleen maar dat, alle religies begint te zien voor wat het is.
Want net zoals de Bijbel is voor de christenen een tool, het zou een tool moeten zijn eigenlijk voor transformatie, een innerlijke transformatie. Het heeft niks te maken met een buitenaardse wezen die is gekomen om ons een soort van te redden of zoiets in die geest. Alle religies hebben dezelfde idee om jou nu een aantal dingen te leren. Maar het is natuurlijk iets anders geworden. En dat heb je met alle soort religies, ook met de islam, met de jodendom helemaal, het christendom helemaal. Ze zijn iets anders geworden voor waarvoor ze het hebben zijn gecreëerd. Want als je het goed kijkt, is het zelfs, de religie is eigenlijk de pad van de moeder, zeg ik altijd. Het is het pad van genade, het pad van, oh je begrijpt het niet, dus laat me je vertellen wat je moet doen. Ja? En de pad van de vader is eigenlijk meer rigide, heel veel structuur, discipline. En de pad van de zoon omarmt beide. Dus dan gebruik je dan zeg maar de rigide aspect, de logica, en ook de creatieve aspect, dat is dan zeg maar de moederlijke aspect. En die combineer je samen en dat is dan de pad van de zoon. Waar ik iedereen zeg maar adviseer om te volgen. Ja, dankjewel Anna. Ja. Dus ik wil gewoon, het is bedoeld om je een startpunt te geven. Ja, want je kan heel diep gaan. Je gaat ook zien, ik ga vandaag gaan we praten over de profeten. Want we zijn best wel ver in het hele verhaal van de Bijbel. Ga ik zo met de tijdlijn bespreken. En we gaan over de profeten praten. En je gaat ook zien dat de thema's komen keer op keer weer terug. Alles komt, het herhaalt zich gewoon. Het slaat nergens op. En het lijkt alsof ik een gebroken vinyl ben. Ja, een longplay, dat is in het Engels. Maar het is nou eenmaal zo. Ze bespreken hetzelfde, maar geven een bepaalde andere aspect aan. Ze verpakken het in een andere verhaal. En dan geven ze het weer als mythe aan de mensen. Het probleem is als mensen zeg maar, het allemaal zien als echt. Ja? In plaats van de essentie van het verhaal te bestuderen. Maar in ieder geval, serieuze geïnteresseerden worden aangemoedigd om mijn website te bezoeken. Ik ben te vinden op www.thegreatworkexperience.com. En daar krijg je alle materialen van deze series ook toegevoegd. Ik probeer zoveel mogelijk originele teksten, waar ze dan de Bijbel vandaan vertalen, heb ik dan toegevoegd aan deze presentaties. Ik heb 2 video's voor jullie achtergelaten. Eentje van Agora. En die praat over de laatste gnostic. Dat praat over het moment dat de katholieke kerk alle boeken hebben verbrand en vervolgens hun vorm van christendom hebben verspreid. Waaronder, wanneer ze dan de katholieke vorm was eerst verspreid. En daarna kwam dan de gereformeerde protestantse vorm. Dat is dan het moment waar een groep mensen zijn weggegaan van de katholieke groep. Ja? Maar uiteindelijk de doctrine en fundamenteel de doctrines van de katholieke kerk zijn natuurlijk deels overgenomen in de protestantse kerken. Ja? Dus uiteindelijk kan je zeggen dat de moeder van christendom is katholieke kerk. En de keizers die dan deze vorm van christendom hebben verspreid, zijn uiteindelijk, dus die ideologieën en ideeën zijn uiteindelijk ook beland in de protestanten. Dus de protestanten zijn niet echt, ze hebben een aantal doctrines gewoon losgelaten, maar de rest is gewoon intact. Ja? En ze kunnen wel zeggen, we zitten niet onder de paus, maar het heeft niks te maken met de paus zelf. Want als het zijn doel bereikt zonder de paus, nog beter toch? Dus dat gezegd hebbende, ja, mijn website is eigenlijk jouw hub voor al mijn materiaal. Je kan daar naartoe gaan en je kan me gewoon, je kan altijd daar naartoe gaan. Ik probeer het. En dan zijn er heel veel materiaal die gratis te downloaden valt. Ik zou zeggen, download het, bewaart het. En
ja, en leer heel veel van, zou ik zeggen. Ja. Ik zou ook iedereen aanmoedigen. Ja, dankjewel Eva. Ik zou ook iedereen aanmoedigen om zich, zeg maar, Pika Pika platform op Facebook ook te volgen. Want dan krijg je ook meteen te weten wanneer ik, zeg maar, online kom, ja of nee. Dus ik denk dat dat ook best wel interessant is voor heel veel mensen. En volg gewoon de platform, want daar kom ik het meest live, tenminste, online. Ja? Oké, laat me even de sheet. Oh ja, en dit ben ik vergeten te vertellen. Ja, mijn boek is Anarchos. Ik moedig iedereen aan om het te kopen. Ik denk dat dit een heel veel tenminste interessante ideeën onder de ogen brengt. Maar wij hebben nog steeds niet begrepen dat anarchie de oplossing is. En ik probeer hier, zeg maar, een uitleg te bieden van waarom het toch wel ja, dankjewel. Waarom dit toch wel de oplossing is. Ja, wij hebben als je mijn verhaal hebt begrepen van de tijdlijn hebt, zeg maar, bestudeerd. Ja, ik ga daar naartoe eventjes. Ja, vandaag gaan we duiken in het verdeelde koninkrijk en de ballingschap. Ik denk niet dat vandaag een hele lange show gaat worden trouwens, gast. Want we zijn, ja, dat zeg ik elke week natuurlijk, maar niks is nieuws onder de zon. En ja, ik denk niet dat we een hele lange show gaan hebben vandaag. Ja, wie heeft Jezus vermoord? En we hebben dit stukje hebben we vorige week ook allemaal gehad. Dus die krijg je dan. De masterclass, mensen. Ik heb niet zoveel tijd elke week om hierover te praten. Maar dit is best wel een interessante masterclass. En ik wil je toch aanmoedigen om je aan te melden. Ook al heb je geen geld, stuur maar een bericht. Wees niet, zeg maar, ja, shy. Dus ja, Nederlandse termen voor shy. Maar ik moedig iedereen aan in ieder geval om zich aan te melden. Geld is geen punt. Ik heb beurs gekregen, dus in principe kan ik een aantal mensen schaamte, dankjewel. Ja, geen schaamte, want we hebben beurs en er kunnen mensen zelfs gratis meedoen, zeg maar gratis voor jou natuurlijk, want het is al voor je betaald. Ja, dus ik heb heel weinig tijd om dit schuw. Ja, ik heb heel weinig tijd om dit te promoten. Dus ik denk dat ik dit apart ga promoten. Maar ik wil toch wel vertellen dat je dan, zeg maar, gewoon even deel mee neemt. Want je krijgt ook hele mooie ja, documenten, zeg maar, monografen, artikelen en zelfs video's voor jullie. En ik ga je vertellen, in de masterclass, en deze dingen, daar ben ik misschien minder pittig. Niet helemaal, maar ik bedoel, er wordt minder geschreeuwd, laten we het even zo zeggen. Ja? Dus wie heeft Jezus vermoord? Aan het einde van dit show, dan is dat voor jou ook heel erg duidelijk. Ja? En dan hebben we dan natuurlijk, we gaan bespreken van het verdeelde koninkrijk en ballingschap. Dus we gaan eigenlijk meer praten over de profeten. Dat is al, want we hebben gesproken over eigenlijk vanuit Genesis tot de Verenigde Koninkrijk met Saul, David en Salomo. Vandaag gaan we een klein beetje verder. Vanuit dat gaan we naar de verdeelde koninkrijk. Hebben we nog een klein beetje nog over die twee figuren. En daarna gaan we naar de profeten. De tijden voor. Daarom zei ik ook in de vorige week en de week daarop, zeg maar een week daarvoor, had ik het over Shmuel, al zijnde de laatste profeet. Maar het is niet echt helemaal zo. Want het was de laatste profeet in die tijdperk. Ja? Voordat de rechters zeg maar in het tijdperk van de rechters, zeg maar,
was Samuel eigenlijk de laatste profeet. Ja? Dus ja, maar goed. Maar nu komen we in principe daadwerkelijk in het tijdperk van de profeten. En dat heeft ook een reden ervoor. Want we hebben een verdeelde koninkrijk nu. Je kan zeggen, hemel en aarde, die zijn niet uit elkaar. Kan je dan eigenlijk zeggen. Maar ik ga eerst het verhaal van de Bijbel bespreken. En dan gaan we de esoterische kant bespreken. Oké, wat heel duidelijk moet zijn. Dit is geen religieuze presentatie die probeert om iemand te bekeren. Dat is niet dit. Als je wil bekeren, dan moet je hier niet zijn. Ja? Ik wil dat mensen, zeg maar, transformeren. Niet op basis van een geloofssysteem bekeren. Eigenlijk wil ik zelf dat je begrijpt waarom je moet transformeren. Ja? Want daar gaat het om. We moeten morele mensen beginnen te worden. We moeten niet in dingen geloven. We moeten zelf moreel worden. Dat is mijn grootste wens. En daar werk ik naar. Want ik wil deze dingen uitleggen, zodat jullie begrijpen. En dan wil ik niet meer horen van, want nog steeds zijn mensen die ik ken, die mijn programma's hebben gezien. En dan gaan ze gewoon verder met een geloofssysteem. Hoor. Dan gaan ze gewoon verder naar de kerk. En gewoon doen wat ze willen. In de terminologie. Want het is natuurlijk comfortabel om te denken dat ik kan alles doen wat ik wil. En dan Jezus maakt het goed. Ja? Dat is het comfortabelste. Ja, dus het bekeren en Jezus aannemen als je redder, dan hoef je jezelf natuurlijk niet te redden. Dan doet iemand anders het werk, het zware werk. En dan moet jij alleen maar te chillen. En gewoon eigenlijk zitten en gewoon duimen. Want we gaan niks doen. Ja? Dus dit is het niet. Hier roep ik iedereen tot verantwoordelijkheid. En ik wil dat dit duidelijk is gewoon. Want we zijn verantwoordelijkheid voor onze fucking eigen daden. In alle gevallen en elke moment van je leven. Ook al geloof je iets anders, dat maakt helemaal geen donder uit. Want de Neterus, dat zijn dan zeg maar de natuurwetten, die zeggen echt letterlijk wat je oost, wat je zaait, oost je. Ja? Dus, en we willen dat niet horen. We willen het mooiste plaatje altijd zien. We willen altijd het mooiste van. We willen het niet horen gewoon. Ik begrijp het echt niet hoor soms. Dat mensen zo zijn. Maar dit is het niet. Bekeren in die zin van naar de kerk gaan. Dit is het niet. Ik ben ook niet hier voor een kerk. Ja? Ik wil je eigenlijk zelfs uitleggen. Ik wil je zelfs vertellen, Benochi. Ik denk dat ik meer uitleg dan elke andere fucking pastor daarbuiten. Ja? Dat weet ik bijna 100% zeker. Want de pastoren zelf, soms hoor ik die pastor praten en ik zie van, wat een lul zeg. Want ze weten gewoon niet wat de fuck ze erover hebben. Ze hebben een verhaal gehoord en dan zeggen ze, we geloven erin en dan gaan ze een beetje lullen. En dan een blind leidt die andere blinden, zou ik zeggen. Ja? En dan hebben we één pot blinde mensen bij elkaar. En dan komen ze en dan hebben wij één pot blinde mensen op aarde. En dan hiermee moeten we zeg maar achterlaten, zeg maar deze fucking wereld moeten we achterlaten voor onze kinderen. Sorry hoor, maar ik stoor me daaraan. En dat is ook een beetje ook de reden van mijn boosheid. Sommige mensen hebben last ervan. Ik zou zeggen, zorg ervoor dat mijn presentatiestijl jou niet tegenhoudt voor de boodschap die ik heb. Ja, want de boodschap is veel potenter dan mijn presentatiestijl. Mijn presentatiestijl is iets die erbij komt. Ik ben nou eenmaal zo. Ik ben een Curaçaoenaar. Ja, ik ben een UD Curaçao. Dus vandaar ook dat jullie misschien horen aan mijn stem dat ik niet misschien Nederlands spreek zoals het behoort. Doe mijn best tenminste. Dan moet je je voorstellen, als ik deze dingen moet gaan bestuderen, moet ik ook Hebreeuws leren. Ik moet ook een beetje Grieks leren. Ik moet ook een beetje Nederlands leren, zodat ik het kan overbrengen. Ik moet een Nederlandse sheet maken. Ja? En ik moet mijn eigen taal, Papiamento, moet ik ook leren, zodat ik met mijn eigen mensen kan lullen. En dan vervolgens moet ik ook Egyptisch leren. Ja? Die hieroglyphen moet ik een beetje leren, zodat ik het kan begrijpen wat de fuck ze zeggen in hun teksten. Want ik was een klein beetje zat om het allemaal te horen van mensen, zonder dat ik het zelf een beetje kan begrijpen. Ja?
Daarnaast moet ik ook Spaans leren, Engels leren, zodat ik met die andere mensen ook kan lullen in de buurlanden. En dan moet ik Engels leren, zodat ik internationaal kan communiceren. Dus je begrijpt wel, goedenavond allemaal. Dus je begrijpt het wel, dat ik al deze talen moet gaan leren. Dus ik kan me niet voorstellen dat jij echt wil dat ik het 100% zeg maar, feilloos kan lullen. Dus mijn excuses daarmee, maar tenminste, luister naar de boodschap. Want daar gaat het om, de boodschap. Ja, en als ik het een klein beetje verkeerd heb uitgesproken, dan probeer ik het dan zeg maar weer recht te trekken op een of andere manier. Maar gewoon luisteren naar de boodschap. Dus mij niet kwalijk nemen. Want soms krijg ik e-mails. Het lijkt wel kleine kinderen soms, man. Echt serieus. Je moet ten alle tijde respect blijven hebben voor je medemens. Ja, ja. Nou, ik heb het gevoel dat ik... wel, dit is wel grappig dat je dat zegt trouwens. Hè? Want soms worden mensen inderdaad beledigd met mijn uitspraken. En ik begrijp het ook wel. Want als jij bepaalde geloof hebt, een bepaalde manier van denken. En als mensen daar het uitdagen, ja, dan kan het heel ruw en heel grof overkomen. En ik ben ook wel van bewust hoor. De enige waarom ik het doe, is omdat ik het... ik wil mensen toch wel een klein beetje chockeren, want we zitten zo in onze comfortzone, oké, dat we laten het kwaad hoge tij, zoals ik het altijd zeg, hoge tij vieren. Ja? Wat er nu gebeurt in de landen, wij moeten in 2025, moeten we geen oorlog hebben. En dan helemaal niet in het kader van religie en dat soort dingen. We moeten geen oorlog hebben. De mensheid moet nu echt leren met elkaar om te gaan en er moet een punt daarachter staan. Maar helaas zijn we nog niet daar. Helaas. Ja? Maar hoe lang moeten we nog wachten dan? Snap je wat ik bedoel? Dus, word better, ja, the same word, better language. Ja. Dus, en daar pleit ik voor, want dat is mijn ding. Ik weet het en ik ben ook niet bang dat mensen... Want ik krijg e-mails, don't worry. Ik krijg ook e-mails van mensen met hun verhalen die ik zeg van jeetje. Ik heb bijvoorbeeld, er zijn Russen die ik kan het niet eens voorstellen, er zijn Russische mensen die mijn podcast, ik weet niet hoe ze naar luisteren, want ik spreek Nederlands. Maar ik denk dat ze op een of andere manier aan het vertalen zijn. En ik krijg gewoon een gast die vertelt zijn verhaal dat hij dan zijn vrouw gekidnapt werd en dat hij dan, ja, het was heel erg drukwerkend. Maar als domme e-mails, dat zet ik gewoon aan de kant, joh. Maar dat soort e-mailen, die doet me wel iets. Ja, want ik ben ook een mens. Ik bedoel, als je dan... En dan zeg ik van, waarom moet het nog steeds zo? Het moet niet zo zijn. Ja, en ik heb ook kinderen. En de meeste van jullie hebben ook kinderen. Waarom moeten we zo omgaan met elkaar? Het heeft toch gewoon totaal geen zin. Voor wie? Voor 1%, 2% van de wat ik dan noem donkere occultisten die ons tot slaaf willen houden en ons... Ja, het is nu tijd dat de strenge papa in de mens, daarom worden mannen zo vrouwelijk gemaakt. De gay agenda is gewoon in volle toeren gewoon. Kan gewoon geen één serie kijken zonder dat de mannelijke aspect, de structuur brengen, gewoon gefeminiseerd, vrouwelijk wordt gemaakt. De man mag niks doen tegenwoordig. Die moet maar gewoon de kant zitten, zijn smoel dicht houden, zodat gewoon stil blijven, niks zeggen. Heel passief dus, niks actief doen. En dat is wat religie is eigenlijk. De mensen die heel passief zijn. Ja? Ze zien dingen gebeuren op aarde. Mensen worden vermoord, kinderen worden gekidnapt, gereept. En laten we gewoon niks doen, want Jezus gaat het allemaal regelen. Jezus komt, ja, die zet zijn troon en die gaat dan de koning zijn van al die andere koningen. Ja, ik zie niks veranderen hoor. We waren al met een koninkrijk daarvoor en we zijn nu weer in een koninkrijk nu. Dat heet nu Koninkrijk der Nederlanden. Het heet niet Republiek van Nederland. Het heet niet de Democratie van Nederland. Nee, nou, het is gewoon een koninkrijk hoor. Het is gewoon een dictator die daar aan de macht zit.
En dat is het ook, en punt. En we kunnen wel alle namen voor bedenken, daar zijn we heel goed in, ja. In Nederland, en zelfs Curaçaoenaars soms, man. Ze zijn gewoon heel goed in namen geven aan dingen. Het heet gewoon stelen. Belastingdienst heet stelen. Het heet gewoon een koninkrijk, dat betekent dat een dictator daar zit. En er is een schijn van democratie, doordat ze dan een parlement hebben die dan zogenaamd naar jou luistert. Maar geloof me, er zijn die mensen die... Ik kan niet voorstellen dat mensen nog steeds geloven dat je stem nog steeds geteld wordt. Ik kan me niet voorstellen. En ook al is hij geteld, denk je zelf dat het klopt? Ik bedoel, ja, laten we elkaar geen mietje noemen, zou ik zeggen. Maar dit is geen bekeringsprogramma, dit is geen poging om moderne christelijke secten of denominaties te demoniseren ten gunste van een ander. Dit is geen presentatie van atheïsme, die probeert om een hogere macht dan de mens te ontkennen. Dit is geen presentatie van agnosticisme, waarin beweerd wordt dat de mens niet weet over het al dan niet bestaan van een bovennatuurlijke wezen. Zeg, nou, laten we even eerlijk zijn, ik heb de aarde niet gemaakt. En ik denk de meeste van ons hier niet. Dus er moet ergens dat vandaan komen en de Big Bang is... De Big Bang, sterker nog, ik heb de Big Bang ook onderzocht. Dit is een klein beetje een zijtakje. Ook al is het correct, is er nog steeds geen uitleg waar komen die soep vandaan. De soep, de gas met al die elementen, dat moet ergens vandaan komen. Dus ja, in het occulte praten ze over dat alles uit niks komt. Maar dat is niet de Big Bang theorie. De Big Bang theorie die begint met het soep. En in de occulte beginnen we met niks. Ja, en dat heb ik meer vrede mee. Dan dat. En ik heb het ook een keertje uitgelegd. Dat uiteindelijk alles is ook niks. Dus daar heb ik daar in de vorige podcast grondig een beetje erover gehad. En, maar goed. Maar dit is in ieder geval ik pretendeer niet dit is geen christelijke programma in ieder geval. Dit is een stukje waar ik bij Gerard, waar ik ook daarover heb, is dat mensen die echte christenen zijn, die zullen eigenlijk niet, ze hoeven zich niet beledigd te voelen. Ja? Want een echte christen, die begrijpt het ook wel, dat er nu tijd is aangebroken dat wij met z'n allen moeten gaan samenleven. Slavernij moet afgeschaft worden voor eens en voor altijd. Want wij denken alleen maar dat het afgeschaft is. Ja. Wij denken alleen maar dat slavernij zeg maar afgeschaft is. Maar de slavernij is niet afgeschaft. Gerald, ja. Waar is jouw verhaal op gebaseerd? Welke verhaal? Je bedoelt het verhaal die ik nu ga vertellen. Ik ben nu de Bijbel aan het bespreken. Maar niet op de normale christelijke wijze, nee. Ja? En dus, ja. Anders moet je even uitleggen wat precies je wil weten. Dan leg ik het uit. Maar wat ik doe eigenlijk elke week, meestal elk seizoen, Gerald, als je dat niet weet, is ik kom online, ik kan vragen stellen, directe vragen stellen als je dat nodig acht. En dan probeer ik je vragen te beantwoorden. Maar voordat ik dan begin, geef ik altijd wat ik dan noem een uitsluiting. Want ik weet dat mensen zich beledigd voelen soms met mijn uitingen van wat ik zeg. Dat heeft Gerard een klein beetje over. Misschien helemaal. Ja. Maar een echte christen die begrijpt het dat wij nu moeten gaan veranderen. Ja, de wereld moet gewoon gaan veranderen nu en we moeten gewoon betere mensen gaan worden. Omdat je zoveel dingen door elkaar gezegd. Ja, ja, dat klopt. Ik heb de tendentie om heel veel te bespreken in één keer. Nou, hou je pride maar vast, zou ik zeggen, want ik heb zoveel te zeggen hierna. Ja, maar ik bespreek eigenlijk over de Bijbel. De andere dingen zijn zijtakjes, don't worry. Ja, dus vergeet die andere dingen, maar laten we gewoon verder gaan. Ja,
Dus ik begrijp ook wel dat wat wij nu zeg maar de Christusfiguur, Jezus Christus, dat we dan dat het figuur die we dit concept, dit ideeën, dit ideale, die idealen van de Christusfiguur, die bestaat al ruim meer dan 1000 jaar voor de christendom zelfs. Dus het christendom is niet de eerste manifestatie van dit ideaal. Ja? Als we praten over de Christusfiguur, hebben we het eigenlijk over Horus. Als we praten in de terminologie van Egypte. En zelfs daarvoor bestond dit concept al. Dus het hele Christusverhaal, het hele concept van Christus, het Christusfiguur, die bestaat al meer dan 5000 jaar zelfs. Ja? Het heeft te maken met de transformatie van de mensheid naar een goddelijke wezen. En de formule zit in dit Christusfiguur. Ja? Het zit niet in een Christus buiten ons heen. Het heeft te maken met de lessen die dan gebracht werd naar ons toe, vanuit onze voorouders. Die is door verhalen naar beneden gekomen, zodat wij de tools in handen kunnen krijgen om ons te transformeren. Tegenwoordig heb je dat, proberen ze dat doen met psychologie bijvoorbeeld, ja, met Jung. Dan gaan we ook een aantal archetypen van Jung gaan we weer bespreken. Maar dit was het altijd. Vroeger was de verhalen mondeling overgebracht naar de mensheid. En daarna ging het gecodiceerd worden naar ons toe. Ja? Via de Bijbelverhalen, via al deze boeken die dan tegenwoordig zo heilig beschouwd worden. Ja? Maar niks is, we moeten daar niet blijven hangen, mensen. We moeten gewoon de kern van het verhaal begrijpen en dat gebruiken om ons te transformeren. Ja, dus even kijken. Ja, de nep-christenen zullen sowieso zich beledigd voelen. Laten we eventjes de tijdlijn nog een keer bespreken, mensen, want ik denk dat dit een hele belangrijke is. Daarom geef ik het elke dag, elke week weer. En oké, je ziet daar hier 5 bolletjes. Dit is de hele Bijbel. De hele Bijbel heb ik dan in een tijdlijn gezet, zodat je het helemaal goed begrijpt. En dan wat ik doe is, ik zoom in elke bolletje. Nou, we zijn al de eerste 3 bolletjes hebben we gehad over de schepping. We hebben gehad over de zondevloed. We hebben gehad over de toren van Babel. Ja. Dan kwam de tijdperk van de aartsvaders. Dan praat je over het verbond met Abraham, met Isaac en Jacob. De reis van Jozef in Egypte. Ja. Dan hebben we gehad over de Exodus in de woestijn. Ja. En de uittocht uit Egypte, dat was het. En ik herinner iedereen aan het verhaal van de Hyksos. Wat ze dan zeg maar in de Egyptenaren zelf zeggen, dat is de Haku Hesud. Dat zijn de Hyksos-theorie. Dat heeft Israel Finkelstein in zijn boeken. Die heb ik ook toegevoegd aan mijn podcast. Die wordt ook toegevoegd elke week aan de podcasts, aan de hele serie. De boeken van Israel Finkelstein is een Israëliet zelf. En die heeft het ook over de Hyksos-theorie. En de Hyksos-theorie die zegt dat het was juist andersom. Dat de Joden die hebben juist de Egyptenaren zeg maar lastiggevallen toen de tijd. Maar goed, enfin, in de Bijbel staat dat het andersom is. Dat de Egyptenaren de Joden tot slaaf hebben genomen. En dat het verhaal van Exodus heeft te maken met hun vrijheid. Ze zijn van het slavernij, zijn ze vrij geworden. Daar praat het boek van Genesis, Exodus, Numeri, Leviticus en Deuteronomie over. Dan hebben we gesproken over... wat ik altijd vergeet te zeggen is dat ook de 10 geboden. Ik heb het zo vanzelfsprekend genomen dat de mensen die dit show zien, dat normaal is. Dus iedereen heeft een keertje gehoord van de 10 geboden. Ja, dat wordt ook bij de uittocht in Exodus, bij de uittocht uit Egypte, heeft Mozes de 10 geboden gekregen in het berg Sinai.
En die 10 geboden, ik ga ervan uit dat iedereen zeg maar een beetje al van weet. Dus daarom heb ik het niet echt zoveel aandacht aan gegeven, volgens mij helemaal niet zelfs. En, maar het is wel, en daar heeft hij dan natuurlijk de brandende struik tegengekomen. Of nee, sorry, voordat zelfs heeft hij de brandende, dat klopt niet. Dus zeg maar, Mozes heeft helemaal daarvoor dat de Israëlieten zelf vrij zijn gekomen van de Egyptenaren, was de brandende struik. Dat was voor hun vrijheid zelf. Ja? Maar na hun vrijheid in de woestijn hebben ze dan de 10 geboden gekregen. Dat is hier in de Exodus, in de woestijn. Maar goed, in ieder geval, we hebben dan zeg maar de verovering en de vestiging, dat is dan het oranje bolletje. Hebben we gehad over Jezua en rechters en Ruth. Daar gaat de boeken erover. Ja, de verovering en vestiging. En nogmaals mensen, verovering en vestiging is een ander woord voor stelen. Oké? Laten we elkaar geen mietje noemen. En dit is ook het verschil tussen iemand die wakker is. Want wij hebben zelf het woord wakker gecorrumpeerd. Ja? Oh, dankjewel Eva. Het woord wakker is zelf gecorrumpeerd tegenwoordig. Het is men heeft eigenlijk het woord verkracht. Wakker worden betekent dingen onder ogen zien en objectief ernaar kijken. Mag dit? Is dit moreel? En moraliteit heeft te maken met stelen. Heel veel mensen begrijpen dat niet eens. Het is niet eens geregistreerd. Als jij steelt, alles wat je steelt, moraliteit heeft altijd te maken met stelen. Dus het heeft niks te maken met, je mag het is ethisch correct en zo. Ethiek heeft te maken met cultuur. Moraliteit heeft te maken met stelen. Het is fundamenteel in de natuur bevestigd dat je dingen niet mag pakken zonder toestemming van de eigenaar. Dus elke vorm van stelen is per definitie immoreel. Ja? Dus als jij gewoon gaat en je pakt een land van iemand anders, je kan het niet goed praten. In geen enkele vorm, ook niet 10.000 jaar later. En dat moeten we gaan beginnen te begrijpen nu. En dit is wat ik bedoel. We moeten nu beginnen te gaan begrijpen dat het stelen is. En dan op het moment dat mensen iets stelen, moet je het teruggeven. Je kan niet zeggen maar, ik ga ermee blijven. En je moet gewoon doen alsof niks aan de hand is, omdat het duizenden jaren geleden gebeurd is. Snap je dat? En zolang dat niet gebeurt, dan gaat geen vrede komen op aarde. Er wordt nooit vrede op aarde. Nooit. We gaan gewoon vergeten. Want de natuur zelf, de naturus, de natuurwetten, zelf die zijn aan het werk. Want dit is wat ze doen, de natuurwetten. Dit is het hele concept van Ma'at in Egypte. Ja? Het hele concept van Ma'at is waar de 10 geboden van komen zelf. De 10 geboden is een verwaterde versie van de wat ze dan zeggen, zeg maar de 42e, zeg maar, negatieve uitspraken van Ma'at. Ja? Daar komen die dingen heel vaak, die 10 geboden vandaan zelfs. Ja? Het is uit Egypte, niet eens, deze mensen zijn niet zo slim genoeg om al deze dingen te bedenken, mensen. Doe normaal. Alles wat we nu hebben ook. Allemaal die dingen, die zijn er al. We zijn al alleen maar aan het herontdekken van dingen. En goed. Dus veroveren is stelen en stelen is gewoon immoreel. Klaar, punt, basta, einde verhaal. En dan krijgen we dan zeg maar het Verenigde Koninkrijk, waar wat je praat, het is 1 en 2 Samuel noemen ze dat. En dan heb je 1 en 2 Koningen, Malakim. En dan heb je dan 1 en 2 zeg maar Kronieken. Daar zijn we eigenlijk gebleven vorige week. Deze week, dus nu, gaan we praten over zeg maar, de volgende aspect van alles. We gaan een beetje over zeg maar, de 2 eerste bolletjes gaan we een beetje lullen. Dan praat je over de verdeelde koninkrijk. Dus waar na Salomo is zeg maar, het hele verhaal uit elkaar gevallen. Zeg maar, en dan heb je dan natuurlijk de Babylonische ballingschap. In principe zeg maar, gaat het hele toko weer in slavernij eigenlijk, kan je zeggen. Ja? Omdat ze niet hebben geluisterd naar God toe, worden ze weer veroverd door buurlanden. Ja? En die oorlog is nog steeds bezig.
Goed. En dat is wat we gaan bespreken nu. Wat ik ook heb besproken, en daarna gaan we dan hebben over de terugkeer van de Tweede Tempel. En dan gaan we het hebben over de Maccabeese opstand. Ja. En dan gaan we hebben over de Romeinse periode. En dan gaan we hebben over de vroegere kerk, christelijke kerk. En dan hebben we het verhaal helemaal compleet. Ja, dus we hebben nog 4 bolletjes te gaan. En we hebben een aantal weken nog om elk bolletje een beetje te bespreken. En dan gaan we het verhaal van de Bijbel afsluiten. En dan geef ik ook meer informatie over, zeg maar, elke aspect van de transformatie. Want de Bijbel heeft te maken met de transformatie. Het heeft te maken met het zelftransformatie. Het heeft niks van buiten. Al deze verhalen die zijn verteld aan onze vroegere kinderen, zeg maar. En het idee is dat het is doorgekomen naar ons toe. Maar het idee was nooit om dit letterlijk te nemen. Het is wel, ik moet wel eventjes met een kleine nuance. Het is wel binnen een bepaalde historie, zeg maar, is het dan verteld. Dus we hebben de echte historie gepakt en we hebben deze verhalen verteld. Deze mythologische verhalen erin gezet. Want je gaat zien straks dat ze hebben geen bewijzen over geen van deze profeten. Ja, maar ze hebben wel bewijzen van de plekken waar de dingen zijn gebeurd, zeg maar. Daar hebben ze wel archeologisch hebben ze dat kunnen constateren en hebben ze het bewijs ervan. Daar gaan we later even erover hebben. Ja, maar goed. Dit is dan, zeg maar, de koninkrijk. Geef ik elke week een beetje, zodat we een beetje het verhaal kan volgen voor degenen die vandaag voor het eerst zijn. Het is begonnen. In onze geschiedenis beginnen we ook heel vaak bij Egypte. Voor Egypte gaan we niet, want ze hebben alle boeken verbrand, weet je nog, in Alexandria. Daarom heb ik tegen die mensen gezegd, ga dit film, die ook gekoppeld is aan deze presentatie, gaat kijken, dan begrijp je het. Ja, het hele verhaal, alle boeken van vroeger zijn gewoon verbrand. En alle gnostische mensen zijn vermoord. Dat is wat de christenen hebben gedaan vroeger. Ja, en waardoor we heel weinig weten voor Egypte. Ja, en zelfs nu pas worden door de hieroglyphen in Egypte worden heel veel dingen ontdekt. Opnieuw ontdekt. Ja? Dingen die al lang zijn vertaald in andere boeken die dan verbrand zijn. En dan de boeken die dan niet verbrand zijn, die zitten in het Vaticaan, in Rome. Ja? Waar ik ook heb verteld dat ik mensen ken, Jezuïet predikanten, die dan wel toegaan hebben. Je moet een bisschop zijn en in de orde zijn van Jezuïts orde om toegang te krijgen naar dit soort dingen. Het is niet zomaar dat je binnenkomt. Het is niet iedereen kan zomaar naar binnen in die bibliotheek in het Vaticaan. Dus, maar goed, je hebt hier, dus Egypte is hetgene wat wij, en de Bijbel begint ook daar. Ja, het begint wel bij het begin, maar ik heb ook uitgelegd dat het niet het begin is, maar goed, aanval. Maar in terminologieën van koninkrijken, Egypte eerst, Babylon, dan Mede en Persie, Grieken en Romeinen 2, waar wij nu in leven. De Romeinen zijn niet echt veroverd. Wat is gebeurd is, het Westen is eigenlijk min of meer door een Germaanse generaal, is dat een beetje kapot gemaakt. En het Oosten is verder gegaan als de Byzantine Imperium. Ja, of ik weet niet dat ik het goed uitspreek, maar goed, de Byzantium Imperium. Imperium van de Byzantijn is verder gegaan in het oosten. Dus de Roma is uit 2 gedeeld. Ja, het westen en het oosten. Ja, en wij zijn deel, dus Nederland ook dus, van het westen. Ja, West-Rome kan je zeggen. Dit is het verhaal van vorige week. Die heb ik nu voor jullie ook in een tijdlijn gezet. Ja, we zijn gebleven waar priester Eli, die heeft gefaald om zijn kinderen op te voeden. Ja, en dit is het eerste bolletje. En het priesterschap die is vervallen. En toen heeft Hanna, de moeder van Samuel natuurlijk, heeft dan gebeden. Het is volgens het boek van Samuel. Hanna bidt tot God en baart Samuel. En Samuel wordt dan, zeg maar, je kan zeggen in deze periode de laatste profeet. Maar hij wordt ook een rechter.
In die periode ook, in de tussentijd, is het ark van het verbond is buitgemaakt door de Filistijnen. Is gewoon gestolen, kan je zeggen. En de ark en wat de Bijbel zegt is dat er onheil is, het heeft onheil gebracht voor de Israëlieten. Ja? Dus, maar op een gegeven moment, Samuel is natuurlijk rechter en profeet. En Samuel wordt dan, is dan zeg maar het tijd, door Samuel is de tijdperk van de rechters is dan geëindigd. Want Samuel is degene die dan Saul in principe zalft als eerste koning. Want wat is er gebeurd, is dat het volk, dus de Israëlitische volk, die eiste een koning eigenlijk. En Yahweh wou hun zelf regeren, maar hun wouden dat niet. Hun wouden een iemand van hun eigen quote-unquote ras, ga ik vanuit. Want het hele Yahweh-verhaal is gewoon, zoals ik zei al, het is een buitenaardse wezen die zich gepresenteerd gaat naar ons toe als God. Ja? En in ieder geval, de volk eiste een koning. Ja? En het was tegen Yahweh's wens in, heeft hij dan Saul gegeven. Ja? En, maar Saul, die was een beetje ongehoorzaam, was een beetje rebels. En Yahweh had niks aan een rebelse dienaar, want het is een onderdaan. En toen is David dan in het geheim gezalfd door Samuel. Maar David was toen de tijd een jonge kerel. Dus, maar goed, hij ging trouwens, David ging, volgens mij heb ik dit niet verteld daarvoor, maar David ging vluchten bij de Filistijnen ook. Hè? Dezelfde mensen die dan, zeg maar, die hun mee vechten. Maar hij vluchtte voor Saul. Omdat Saul die heeft gehoord later, want die wist niet dat Samuel David heeft gezalfd tot koning. Dus Saul die voelde zich natuurlijk bedreigd. Dus hij zocht David. Maar in ieder geval, er was een verhaal verteld van David die ging vechten natuurlijk tussen Goliath. En waar hij uiteindelijk toch wel op een indirecte manier is beland in het huis van Saul. Want Saul heeft zijn dochter uitgehuwelijkt met hetgene die dan de Filistijnen kon verslaan. Nou, David die kon het verslaan, die kon Goliath verslaan. En het is wel grappig, want het verhaal die vertelde Goliath. En heel veel mensen begrijpen dit stukje niet, maar Goliath, David die pakte 5 stenen. Dit is een detail die ik niet heb besproken, maar ik ga het nu even bespreken. David die pakte 5 stenen, maar we hebben alleen maar 1 Goliath. En heel vaak vragen mensen zich af, waarom pakte die dan zeg maar 5 stenen? Maar dat komt omdat als je het goed verhaal leest, hij had nog 4 broertjes. Dus in principe, David was, je kan zeggen, voorbereid voor die andere broertjes dus ook. Maar goed, het verslaan van Goliath heeft voor elkaar gezorgd dat David nu in het koninklijk huis belandde, toch wel. En nou goed, Saul die vond het allemaal niet leuk en zo. Hij was ook een muzikant. Dus hij ging ook voor Saul ging die ook spelen, instrumenten spelen. Maar op een gegeven moment Saul die valt uiteindelijk in de strijd en sterft door eigen zwaard. En dan komt dan zeg maar David, wordt dan koning, de tweede koning van, in het eerste instantie van Juda, wat is in het zuiden, en later over heel Israël, wat is dan in het noorden. Ja? Dus men moet begrijpen dat de Hebreeuwse volk, wij zeggen altijd Joden en wij refereren altijd naar die groep mensen. En ik zeg ook die groep mensen omdat het makkelijk is. Ja, die groep mensen zijn allemaal Joden. Maar eigenlijk moet je het niet zo zien. Joden zijn eigenlijk van het zuiden. Dat was de stam van Jehuda. Ja? En dan heb je dan daadwerkelijk Israël, zijn de andere, je kan zeggen andere 10 stammen. Ja? Die worden dan Israël genoemd. Die zijn niet per definitie aanbidders van Yahweh. Dus dat je dan een klein beetje begrijpt wat er allemaal gaande is. En omdat dat zo is, omdat ze dan ook andere goden gingen aanbidden,
Maar niet vergeten, ze zijn allemaal daar in het oosten. Er waren heel veel rituelen en heel veel, wat hun dan noemen afgoderij. Ja? En die Yahweh, die werd natuurlijk hartstikke jaloers. En nog zoiets. En dat is de reden waarom Yahweh jaloers wordt. Want Yahweh is geen God. Yahweh is gewoon een buitenaardse wezen. Met karakteristieken zoals wij. Weet je, neus en ogen en een mond en al die dingen. Alleen, ze waren hoog begaafd in de zin van ze waren heel erg intelligent. En dat is dezelfde wezens waren heel veel. En ik kan dit gewoon vrij uitspreken nu, omdat nu kan je gewoon, zelfs regeringen die komen naar buiten nu, dat ze dan contact hebben met deze wezens, vooral Amerika en andere landen ook. En er zijn heel veel beeldmaterialen, sommige zijn natuurlijk nep, sommige zijn niet nep, maar die je dan ook zien dat deze wezens, die zijn er. Ja, en die hebben technologieën waar de meeste regeringen hun handen willen hebben, zeg maar erop willen leggen, omdat ze dat een machtpositie geeft ten opzichte van andere landen. En deze wezens die maken dan afspraken met regeringen, ja, om ja, ik zou zeggen, hun doel was altijd om ons, de meeste van, en ik praat niet voor allemaal hoor, de meeste ervan, en vooral deze Yahweh, het doel was altijd om mensen onderdanig te houden en slaaf te houden. Begrijp dit verhaal nou gewoon eenmaal in zijn eigen, de echte context. En het mooie zou ik zeggen, niet het mooie, maar de kromme daarvan zelfs, is dat heel veel waarheden die je in de tekst vindt, ja, de Bijbelse tekst vindt, heeft niet eens te maken met het uiterlijke, maar meer met het innerlijke transformatie. Want als jij dan zeg maar de verhalen goed begrijpt, Satan, wat we dan zeg maar Satan noemen, in de boek van Genesis in het begin, die heeft ons zogenaamd verleid, of de vrouw verleid en de vrouw heeft ons, de mannen verleid. Ja, kleine detail, niet zo belangrijk vind ik persoonlijk, maar goed. Die heeft dan zeg maar ons verleid om te eten van het boom van kennis over goed en kwaad. Oké? En de boom van kennis, ja, op een of andere rare manier was Yahweh heel erg boos daarover. Waarom zou je je kinderen zogenaamd boos worden op Satan die ons goed en kwaad wil leren? Het is een hele rare, voor mij, ik kreeg kortsluiting, ja, want juist wil je dat je kinderen weten wat goed en kwaad is. En als we praten over jouw Gods wetten volgen, helemaal toch? Maar dan ga je dan leren uit andere Sumerische teksten dat het heeft te maken met, er zijn twee broers eigenlijk, die in de Elohim-clan zitten. Dus je hebt een Elohim-clan, zijn laboranten. Ja? En in de Elohim-clan, ik noem het een gang, een stel van 13, volgens het boek van Enoch zelfs, een stel van 13 volgens mij. En die hebben elkaar afspraak meegemaakt om, zeg maar, een hybride versie van de mens, wat wij dan noemen de mensheid, te creëren met hun DNA erin. Dus nu kan ik dit gewoon vertellen, want we hebben ook de DNA-technologie die hun hebben gegeven aan ons. En hun hebben ook de technologieën gegeven van AI en al deze dingen die we nu hebben. Mensen zijn niet zo slim om dit soort dingen te doen, mensen. Laten we elkaar geen mietje noemen. Ja? En Elon Musk en al die mensen, die zijn juist in die ik noem dat zeg maar, quote-unquote, de Illuminati-kling. Ja? En ik ga je ook vertellen ook wat Illuminati daadwerkelijk betekent. Het is niet wat het is gemaakt, zoals we nu die groep mensen Illuminati noemen, die kwaadaardig doen in de wereld en zo. Dat bedoel ik niet mee. Maar hun zitten in een soort van Illuminati-kling. En die hebben dan zeg maar hun handen aan deze kennis. Zijn ze gekomen aan die kennis. Maar goed, er zijn afspraken gemaakt met deze wezens. Maar goed, in dit verhaal in ieder geval, die Saul, die was niet gehoorzaam aan die wezen.
En dus waardoor die wezens die zeggen van ja, je bent niet gehoorzaam, dus we halen je weg van je koningschap. En toen is David natuurlijk, dood gegaan. Ja, Saul is dood gegaan. Ik vraag me af als het op een natuurlijke wijze is gegaan, of dat het gewoon een opruiming is. Tegenwoordig hebben ze nog steeds dat verhaal, dat je dan opeens, ja, mensen die verdwijnen gewoon, die tegen het systeem ingaan, als je dan op die niveau werkt, in de politiek. Ja. En als je met politieke mensen omgaat, en als je dan naar buiten komt, dan, vooral in Amerika, wordt er serieus aangekeken en word je dan vermoord of whatever. Ja, dus, maar goed, David, die is een andere type koning, een ander type mens. En die is wel gehoorzaam, en daarna ook weer niet. Ja? En dan David wordt dan koning over Juda, daar had ik het over Jehuda. En dan, die zijn de echte Joden. Israël is het noorden. En die ging heel vaak zonnen. En dan, je gaat het ook waarderen waarom ik een beetje tijd hier neem. Want de periode van de profeten, die begint eigenlijk met de splitsing. Ja, dus, en met deze splitsing, met de Israël van het noorden en Jehuda van het zuiden. Daarom neem ik een klein beetje tijd om dit uit te leggen. Ja, maar goed, toen David koning is geworden, heeft hij natuurlijk uiteindelijk ook Jeruzalem ondergekomen. Want Jeruzalem was niet deel van Jehuda. Ja? Jehuda is alleen maar het huis van David. Het is niet het complete Israël. Ja? Dus toen David koning is geworden, is hij eerst van Jehuda koning geworden, van zijn eigen huis kan je zeggen. En daarna is Israël als geheel onder hem gekomen. En dan is Jehuda opgenomen in het Israël-naam, zeg maar. Ja, want anders heb je alleen maar de Jehuda. Daar komt het woord Jood, Jehuda vandaan. Van de Jood, de Jews, komt uit het woord Jehuda. Van Yada. Yada, de kernwoord in het Hebreeuws is Yada. En Yada, zoals ik het kan herleiden, dus waar ik het kon herleiden, betekent prijzen. Ja? Dus in de vorm van iets prijzen, iets een gewicht geven. Maar eigenlijk het gewicht geven is ook niet helemaal waar, want in het Hebreeuws, gewicht geven wordt meer in de Bijbel in ieder geval gezegd, het is een gabot. Gabot betekent een soort van steen. En een steen die in een soort mal maakt. Dus hij drukt iets in de vorm van printen. Dus, maar goed, deze woorden die hebben niet één. In het Nederlands taal, alles heb je een woord en je weet precies wat het betekent. Maar in dit soort talen is het niet zo. Je kan het op alle soorten dimensies heeft hij, zeg maar. Maar goed, Juda is dan van het stam van Juda, het leeuw, wat we aan het leeuw doen. Het leeuw is ook het symbool van alle koninkrijken tegenwoordig in het Westen ook. Want hier hebben ze dit vandaan gekregen. Van dit soort concepten en ideeën. Het leeuw is eigenlijk een aspect van de persoonlijkheid. Dat je dan, en iedereen moet een leeuw zijn. Dat je dan moed moet hebben. Ja? Je durft iets te doen. Ja? Straks praten we ook over Daniel die in het leeuwenden is gegaan. Dus, maar goed, dan heb je natuurlijk Jeruzalem, die wordt natuurlijk de hoofdstad toen hij Jeruzalem heeft veroverd. En hij bracht de ark die dan zeg maar verloren werd in de tijden van Samuel, is hij dan gebracht nu in Jeruzalem. Omdat God hem nu als koning heeft geïnstalleerd en heeft God hem dan zeg maar de technologie genoeg gegeven om naar Filistijnen te gaan om die ark weer te brengen naar Jeruzalem. Nu is Israël als geheel onder de heerschappij van David. Nou, David begint natuurlijk zijn eigen avontuurtje, heeft overspel gedaan met Bethsiba. Bethsiba was de vrouw van Uria. En Uria was eigenlijk, ja, als ik het nu mag vertalen naar de hedendaagse, in de militaire zin, dan zou ik zeggen dat dat een soort van een rode baret zijn. Zijn dat de speciale
militaire unit. En ze waren 30 man, zo'n 30 man. De rode beret. Ze zijn ik weet het niet, ik ben zelf ook niet echt heel erg geverst in dit militaire verhaal. Maar ze zijn eigenlijk de rode berets, de gevaarlijke jongens. Ja? En Uria was zo iemand. En heel dichtbij David, je kan zelf zeggen, je kan zelf zeggen dat die 30 man, die waren een beetje heel dicht bij de koninkrijk, dus heel dicht bij David zelf. Die doen ze gaan speciale opdrachten uitvoeren voor de koninkrijk en voor David. En Uria was een van die gasten, een van die 30ste. En die heeft David, die werd verliefd op Bathsheba. En het verhaal van Bathsheba is belangrijk, want daaruit komt Salomo. Ja? David die had in totaal, dus waar we kunnen vinden in de Bijbel, die had 19 zonen, waarvan Absalom, die ik hier ook heb geschreven, een heel belangrijk van een van die zonen was. Maar Absalom is niet de zoon van Bathsheba. En David had ook dochters, en ze noemen de dochters helemaal niet. Er was eentje die is genoemd Tamar. En Tamar, en in principe de rebellie van Absalom, die komt omdat, als ik me niet vergis, Tamar is vermoord, als ik me niet vergis. En waardoor Absalom een hele rebellische houding heeft genomen naar David toe, want ja, David heeft niks over gedaan. Volgens mij, een van die zonen van David heeft Tamar zelf vermoord, trouwens. Dus, nou goed, dit hele huis van David is een troep. Daarom heb ik niet zoveel erover gesproken, want het is gewoon een troep. Het is gewoon een dysfunctional familie gewoon. Ja? Maar goed, Absalom natuurlijk, die komt in opstand. Dus het volgende bolletje. En sterft tragisch. Eigenlijk Joab heeft hem vermoord. Joab, die heb ik nog niet vermeld, maar Joab is eigenlijk de generaal, de topgeneraal van de militaire macht van David. Ja? Dus daar gaat het verhaal van David min of meer over. En David heeft gezondigd, heeft de volkstelling gedaan, dus eigenlijk, hij wou weten hoeveel soldaten die heeft, hoeveel mensen die voor hem werkt. En Yahweh vond dat een directe, ik zie het zelf als een bedreiging, want Yahweh heeft zoiets van, ja, je gelooft niet meer in mij. Ja? Heel veel mensen begrijpen niet waarom dit een heel belangrijk aspect is voor de Jodendom zelfs. Maar het heeft te maken met een complete gehoorzaamheid. Dus het complete, de logica compleet uitschakelen. We gaan niet praten over logica, we gaan alleen maar praten over geloven. Dus David moest compleet geloven in Yahweh, dat de Yahweh hem, zeg maar, de strijd zal doen winnen. En heeft het niet gedaan, hij heeft gewoon de volk, hij ging gewoon tellen. En omdat hij dat heeft gedaan, heeft Yahweh hem gestraft met plagen. Maar goed, uiteindelijk is David ook, dan gaan we naar de volgende sheet, is David ook zelf overleden. Ja? En dan wordt Salomo koning. En Salomo, er was natuurlijk, er is nu niet veel gaande, ook al wel, ja oké, maar er is altijd heel veel gaande in dit huis, eigenlijk. Maar in ieder geval hier, Salomo is koning geworden. En Salomo is eigenlijk de zoon van Bathsheba. Ja, en Bathsheba zeggen ze dat van Egypte komt. Ja, het is de farao van Egypte. Maar goed, in ieder geval hier, die Bathsheba was
Even een momentje hoor. Ja, dus die Bathsheba is uiteindelijk de moeder van Salomo. Maar het mooie van Salomo is, hij heeft geen rijkdom gevraagd, volgens de Bijbel. Dus ik probeer uit mijn hoofd dit allemaal te doen, mensen. Zo, je moet me een beetje excuseren. Ik heb dit... ik heb dit vanaf mijn 15e ben ik hiermee bezig. Dus sommige dingen zijn een beetje weggegaan van mijn gedachten. Maar goed, in ieder geval, Salomo die vraagt voor wijsheid in plaats van rijkdommen en dat soort dingen. En dat maakt Yahweh die nog meer van hem houdt. Maar in ieder geval, David die was altijd bezig geweest om voorbereidingen te doen voor het creëren van de tempel in Jeruzalem. Hij mocht het niet doen omdat hij een man van oorlog was. En Salomo was een man van vrede, dus Salomo moest het maken. Dus Salomo ging eigenlijk de tempel bouwen in Jeruzalem. Ja, dus Salomo die heeft dan met de bronnen die zijn vader David heeft achtergelaten, heeft hij dan zeg maar de opdracht gegeven om de eerste tempel van Jeruzalem te bouwen. Waar de Joden eindelijk, want je moet het voorstellen, daarvoor hadden ze een soort van tabernakel. En een soort tabernakel is eigenlijk een soort tempel, ook wel, maar het is een mobiele tempel. Ik noem het eventjes voor het gemak een mobiele tempel. Ja? En het is de plek waar de priester en de hoge priester de ark bewaarden. En nu hebben ze een officiële tempel waar ze dan de rituelen en de slachtoffers kunnen doen. Daarna, je zult zien, daarna ga ik wel praten over de tweede tempel. En nu zijn ze zelf aan het voorbereidingen aan het doen voor de derde tempel. Ja? Maar goed, door Salomo's rijkdom en faam en beroemdheid kan je zeggen, en vrouwen, want hij had zo'n 1000 vrouwen, en David had zo'n 700 vrouwen. Er zijn natuurlijk politieke huwelijken geweest. Ik denk niet dat ze dan zo hoge stamina hebben gehad. Maar in ieder geval, door zijn rijkdom en al die vrouwen heeft hij dan... begon hij aan afgoderij. En Yahweh vindt dat natuurlijk niet leuk, want hij is jaloers. Want hij heeft natuurlijk menselijke gevoelens zoals wij. Ja? Hoe durf je dan zeg maar een andere goden aan te bidden en dan moet mij alleen maar aanbidden? Dus in ieder geval die rijkdom en die vrouwen heeft voor elkaar gekregen dat Salomo al deze praktijken ging doen. Nou, in dit periode al kreeg je dat de profeten, de profeten die beginnen al aan Salomo's kop te zeuren en zeiken, dat ze dan eigenlijk terug moet gaan naar Yahweh, terug moet naar het aanbidden van de echte God. Ja? En daar heb je natuurlijk, natuurlijk geven ze geen gehoor aan, dan komt natuurlijk de splitsing. Dus, maar de splitsing kwam pas na de dood van Salomo. Ja? Dus Juda ging verder onder, zeg maar, onder de, ik noem het even voor het gemak, onder de heerschappij van Rechabaim. En Israël ging verder met Jerobeam. Zo, Rechabeam en Jerobeam. Staat daar in de sheet. Ja? Dan heb je, dat betekent dat je nu een tijdperk hebt van de verdeelde koninkrijk. Waar we vandaag gaan over hebben. Dus dan heb je dan de koninkrijk is nu verdeeld. En dan heb je dan zeg maar de Juda apart. En dan heb je dan Israël apart. Ja? En dan heb je dan zeg maar de profeten die komen. En die zullen dan waarschuwingen geven. Nou, de eerste waarschuwing. Want de koninkrijk intern is gescheiden. Ja, dus we hadden natuurlijk de huizen, alle 12 stammen, die waren samen. Maar nu door frictie in je kan zeggen Nederland en België. Weet je, toen we dan de Nederlander waren, en dan op een gegeven moment is het uit elkaar gegaan. België is verder gegaan met zijn eigen koning. Nederland is eigenlijk verder gegaan met zijn eigen koning. Dat is zoiets.
Dan kan je zodat je dat een klein beetje kan voorstellen. En dan heb je natuurlijk de profeten. De tijdperk van de profeet is gekomen. Want omdat ze nu niet een eenheid meer zijn, zijn ze eigenlijk heel zwakjes geworden. En al de buurlanden die natuurlijk het land terug wil hebben, die ze hebben gestolen, die begonnen natuurlijk te vechten met deze twee koninkrijken, die uiteindelijk één was, maar het is nu twee. En dan krijg je dan zeg maar profeten zoals Elia, ja, die dan de Baal-priesters die hebben uitgedaagd in de berg, in de Karmelberg. Ja, en dan heb je natuurlijk Elisa, die de volgeling was van Elia. Daar praat 2 koningen over. Ja. En Elia uiteindelijk wordt opgenomen in een vuurwagen. Als ze praten over vuurwagen in de Bijbel, hebben ze te maken met de buitenaardse UFO's. Ja? Of praten ze over vliegtuigen. Ja? Dus dan weet je al dat deze mensen die technologieën al bezitten. Ze hadden het al. Er is niks nieuws onder de zon. Ja? Alleen wij zijn dommer gehouden en uitgeroeid. En dan nu weer wordt die technologie zogenaamd weer gegeven. Ja? En dan, na dit periode van splitsing, koningen in het zuiden, maar ook in het noorden, die kwamen en gaan hoor. Dus koningen van Israël en Juda wisselen elkaar af, maar het was voor korte duur. Dus elke keer, omdat ze zogenaamd Yahweh niet aanbidden, dat veroorzaakt dat ze dan zeg maar het koninkrijk niet één konden houden. Dus uiteindelijk is het noorden gevallen in het handen van Assyrië. Ja, 10 stammen zijn gewoon, je kan je zeggen, overgenomen. Ja, en later, en daarom heb ik een extra bolletje gedaan. Want in het eerste instantie, wanneer noorden is overgenomen, was Juda, die houdt stand. Die was er nog. Dus het huis van David, die was nog sterk. En het is belangrijk om dat te begrijpen, omdat uit de stam van David, vanuit een Joods perspectief, komt natuurlijk de Messias. Ja, de Jezus die wij nu Jezus noemen, die komt eraan. En nu begrijp je ook waarom, wanneer toen Jezus kwam in de tijden van de Romeinen, dat de Joden dachten van, wel, onze Messias die wij verwachten, die komt niet om als dienaar te zijn voor de Romeinen, maar die komt om de Romeinen over te nemen en weg te poetsen. En wanneer ik praat over Romeinen, dan praten we over ons in het westen, in het Europa. En ons in het oosten van Europa. Ja? Daar praat ik het over. Dus, en dan later hebben de Romeinen het verhaal van de Joden gepakt en verpakt en in christendom aan ons gegeven. Dus dat je dan een beetje de context begrijpt. Want dan kan je beter, zeg maar, relateren aan de mensen die rondlopen, die gewoon blindelings geloven in dit verhaal. Ja? Want de Bijbel, nogmaals, is geschreven door Joden, voor Joden. Het was niet voor de christenen geschreven. En omdat het voor de Joden, door de Joden is geschreven, en als wij als christenen, zeg maar, iets ermee willen doen, dan moeten we het anders interpreteren. Ja. Dan moeten we dan, zeg maar, de Bijbel interpreteren in plaats van letterlijk nemen. Ja? Dus, en helaas, wij gaan ze doen in het Engels cherrypicking. Dus enige dingen neem je letterlijk en de andere dingen neem je figuurlijk. We doen ermee wat we willen eigenlijk, waardoor we dan, zeg maar, onszelf ook voor de gek houden. Ja? Maar goed, in ieder geval, de noorden is overgenomen door Assyrië en uiteindelijk de zuiden. En dan praat je over ongeveer honderden jaren. Zoals ik het heb begrepen, zelfs rond de duizenden jaar is er tussen Assyrië en Babylonië overname. Dus uiteindelijk Babylon is de koninkrijk geworden die de hele regio heeft overgenomen uiteindelijk. En ook Juda, door zijn ongehoorzaamheid, heeft God ook besloten om hun onder de heerschappij van de Babyloniërs te brengen. Waardoor je nou, zeg maar, dit zet natuurlijk de tonatie om te praten over de profeten.
En om te praten over Daniel, die dat nota bene geen profeet is. Ja? Maar we gaan wel over Daniel erover hebben. Nou, dit is dan zeg maar het verbond. Elke week herinner ik jullie eraan. Want hier gaat de Bijbel over. En hier gaat tot de dag van vandaag de religie van de christendom en de religie van de jodendom over. En eigenlijk meer de jodendom dan de christendom. Want dit eigenlijk, als je mij vraagt, heeft dit niks te maken met de christenen. En dat er groepen zijn gekomen die denken dat als God over Israël heeft, hij heeft het over de christenen. Ik ga niks zeggen erover, maar goed, dat is jouw fantasie in ieder geval. Maar goed, we hebben over de Abraham-verbond, de Abrahamitische verbond. Dat Abraham de vader wordt van vele volken. De Joden, de Israëlitische volk, die is nu aan het inkrimpen. De islamitische volk is nu aan het uitgroeien. Dus ja, misschien had het wat Yahweh over de islamieten meer dan de Joden bijvoorbeeld. En we hebben natuurlijk het verbond met Israël. Ja? Dat God zegt, als je trouw blijft aan mij, dan zorg ik ervoor dat je voorspoedig bent. En dat ongehoorzaamheid dit leidt tot ondergang. Nou, in de Bijbel zijn ze dan ondergegaan. Zijn overgenomen door Babylon. En natuurlijk heb je de Davidische verbond. Dat zegt dat de Messias uit David zal komen. Dus uit de stam van Juda. Dit is 3 beloftes die God aan het volk heeft gemaakt. En het is een volk die afspraak heeft gemaakt. Ik kan het niet anders uitleggen, want ik moet het duidelijk zijn, duidelijk taal gebruiken. En dan stempel maar mij gewoon voor gek. I don't care. Maar het is gewoon een buitenaardse wezen die met de regering, precies wat ze aan het doen zijn nu ook, afspraak maakt, uitwisseling van kennis en uitwisseling van technologie. Ja, zodat ze dan macht krijgen over de wereld. Ja, want in hun hoofd is beter in hel regeren dan gehoorzaam zijn aan Ma'at, aan de natuurwetten. Ja, waar dan de echte creator overheerst, kan je zeggen. Dat is hun logica. Dus, maar goed, dit was ook altijd zo. En dan zie je ook nu hetzelfde verhaal. Ja? Laatst kwam Trump ook heel stoer doen met de nieuwe technologie die ze hebben gedaan. Met de nieuwe fighters die ze hebben. Dus de nieuwe vliegtuigen die ze hebben. En ze werden ook betrapt, want ze wouden oorlog gaan voeren. Maar ze hebben per ongeluk een journalist toegevoegd aan het gesprek. Ja? Dus ik denk dat oorlog een beetje gaat tegenhouden. Maar ik denk dat de oorlog gaat komen, hoor. Dus we moeten elkaar geen mietje noemen. Dit is het probleem van de wereld. Goed. Laten we eventjes heel snel een samenvatting geven van de boeken die we vandaag gaan bespreken. We gaan heel veel boeken bespreken, maar ik heb besloten om het niet 1 voor 1 te bespreken, omdat het komt eigenlijk allemaal een beetje op hetzelfde neer. En daarom heb ik het een beetje samengevat. Ik ga wel elke profeet bespreken, dat wel. Ja, maar we komen nu in de tijdperk van de profeten, omdat de koninkrijk is gesplitst en eigenlijk zijn ze nu in ballingschap. Dus dat betekent, ze zijn veroverd door Babylon. En eigenlijk de profeten die dienen als de levende stem van God, om hun te vertellen, wel, je moet Yahweh terugnemen als je God. En dan herstelt hij jullie tot Israël. Ja? En dan je moet begrijpen, dit is niet gebeurd tot het 1948, na de Tweede Wereldoorlog. Na de Tweede Wereldoorlog hebben de Verenigde Naties eigenlijk Israël, het land, de Joden eigenlijk het land teruggegeven. Ja? Dus ik denk dat het onder bewindvoering was van Engeland. Ja, misschien zit ik daar verkeerd, maar ik denk dat het was. En dan in 1948 is Israël weer geworden wat wij nu hedendag Israël noemen. Met alle gevolgen van die natuurlijk. Ja? Dus nadat koning Salomo na koning Salomo werd Israël gesplitst in het noord en het zuid. En
En de meeste koningen, dus na de dood van Salomo. En de meeste koningen waren corrupt. En dit leidt tot zeg maar, het uiteenvallen van elk van die koninkrijken. En toen kwamen de profeten. En die waren dan zeg maar de boodschappers van God. Ze riepen de mensen terug om naar het rechte pad. En naar het liefdevolle pad. Ze spraken heel vaak over hoop, deze profeten, en spraken over een tijd van herstel, want ze moeten natuurlijk hersteld worden naar het koninkrijk. En ze spraken over een nieuw hart, cultiveren van een nieuw hart. En ze praten ook over de toekomst, zeg maar, zonder onderdrukking. Want niet vergeten, we praten nog steeds over slavernij hier. Ja? Ondanks al deze waarschuwingen werd Israël veroverd door Syrië en Juda door Babylon. Dus de tempel werd vernietigd. Dus de tempel die Salomo heeft gemaakt, die werd dan vernietigd in zo'n overname. En dan het volk ging meteen in ballingschap. Het boek van Daniel praat over Daniel in ballingschap in Babylon. Ja, daar gaat het boek van Daniel over. Daar gaan we misschien niet deze week, maar volgende week erover hebben. Ja, maar we gaan wel een klein beetje van Daniel erover hebben. En dan toch bleef de boodschap van de profeten: God is rechtvaardig, maar ook vol liefde en trouw. Dus God heeft in dit geval de Israëlieten laten overnemen door de Babylon. Maar de profeten bleven zeggen van: blijf hoopvol, want God is trouw en die houdt van jullie. En die is gewoon een beetje pissig voor jullie, want jullie zijn niet gehoorzaam geweest. Zo kinderachtig dus. Jullie hebben niet geluisterd, dus je gaat nu in slavernij. Heel veel plezier ermee. Dus vanaf de splitsing krijgen we dan zeg maar de 3 belangrijke grote profeten. Ja, dat is profeet Jesaja. De grote profeten eigenlijk richten zich voornamelijk op Juda. En de kleinere, wat ik dan noem de kleine profeten, maar het zijn geen kleine profeten, het zijn de latere profeten. 12 in totaal. Die hebben over beide, Israël en Juda. Ja, en dan later, toen Israël overgenomen werd door Assyrië, praten ze over, focussen ze meer op Juda. En de reden voor Juda, zoals ik al zei, daar komt de Jezusfiguur, de Messias moet daaruit komen. Dus ze willen deze volk zoveel mogelijk conserveren. Ze willen hem heel houden, want de profeet komt, die zegt dat het volk van de afstammeling van David komt de Messias vandaan. Oké? Dus de grote profeten richten zich voornamelijk op Juda en de val van Jeruzalem. En eigenlijk ook inclusief de ballingschap naar Babylon. Dus Juda is natuurlijk door Babylon overgenomen. Ja? Dus, en de grote profeten zijn 3, zijn Jesaja, wat ze dan in het Hebreeuws noemen Jesayahu. En dan heb je dan Jeremiahu. En dan heb je dan zeg maar Ezekiel. Die zijn de 3, wat we dan noemen de grote profeten. Het archetype van de 3-eenheid komt hier heel duidelijk naar voren voor mij. Dus voor een occulte persoon, dus dit gewoon de 3-eenheid. Ja? En Jesaja die richt zich op Juda natuurlijk, roept het volk tot gerechtigheid. Profeteert over de ballingschap. Dus hij heeft wel gezegd, als jullie zo doorgaan, dan gaan jullie in ballingschap. En kondigde de Messias. Dus de profetie over de Messias naar Juda toe komt eigenlijk het voornaamste uit Jesaja. Maar Ezekiel heeft ook een aantal trouwens. Dus als je dan, en dit is wat de christendom ook doen, hè, ze pakken deze teksten uit deze grote profeten. En dan, waardoor ze dan zeg maar in het Nieuwe Testament zeggen van, de Oude Testament was de profetie gegeven en het Nieuwe Testament is de profetie vervuld. Ja. Ik heb zoiets van, als jij plant om morgen iets te doen, dan heb je toch de planning gedaan. Dan ga je toch niks te maken met profetie, man. Maar goed, dat is een ander verhaal. Maar in ieder geval, Jeremia, die is bekend als de wenende profeet. Want die was heel erg emotioneel in ieder geval. En waarschuwt voor de val van Jeruzalem. En ook de komst van de Babyloniërs. Ja. Hij wordt zelf vervolgd.
door zijn boodschap. En hij schrijft ook de klaagliederen. En hij was echt heel erg verdrietig over de vernietiging van de eerste tempel. Dan heb je natuurlijk Ezekiel. En Ezekiel profiteert ook over de ballingschap. Want deze 3 profeten die zijn allemaal gericht op Juda. Ja? En dus het zuiden dus. Maar Ezekiel ziet ook bizarre visioenen van de einde der tijden. En ook over de troonwagen van God. Dus de UFO dus. Dus we zien gewoon, hij kon gewoon een visioen zien van de troonwagen van God. Het wordt helemaal beschreven in Ezekiel. Eigenlijk eerlijk gezegd, de tarotkaart van de wereld, die laat dat zien. De vier windstreken eigenlijk. Het gezicht van de engel, of het gezicht van de mens, de leeuw en de stier. Ja? Zit vol met occulte symboliek. Als je dan tijd hebt, dan kan je het gewoon lezen. Maar daar gaat het over. Maar ze waarschuwen de tijden van de profeet heeft te maken met waarschuwing en bekeren. En zorg ervoor dat je weer op het pad van God komt, zodat God het land kan herstellen. De koninkrijk gaan herstellen. Ja? De 12, nu komt het weer, de nummer 12 naar voren. De kleinere profeten, wat we dan noemen dan de latere profeten, heeft te maken met de 12 profeten in het Oude Testament. Heeft te maken, wat ik dan noem ook de 12 stammen, de 12 discipelen, de 12 apostelen, de 12 maanden in een jaar, de 12 is een symboliek, is een symbolisch occulte nummer. Dus die 12 profeten is eigenlijk een schaduw van de 12 apostelen, schaduw weer van de 12 stammen. En het heeft te maken met zijn archetypen. Dus die ga ik nu bespreken, want ik heb nu een beetje een uitleg gegeven van de boeken. De boeken van Hosea heeft te maken met liefde van, zeg maar, het verhaal van Hosea zelf in de boeken. En trouwens, in de Hebreeuwse Bijbel zijn dit allemaal één boek, de Nevi'im. Wij hebben dit allemaal stukjes, verschillende boeken gemaakt, maar het zijn allemaal één boeken. Ja? Dus dan praat je over de profeet Hosea. Hosea praat meer over de liefde van God voor een ontrouw volk. Joel, die heeft het te maken over, die spreekt over eigenlijk de sprinkhanenplaag als symbool van Gods oordeel. En dan de belofte van God dat hij dan zijn geest zeg maar tussen de mens laat leven. Ja. Amos die heeft het over de sociale gerechtigheid. Laat recht rollen, zeg maar. Dus hij was echt van de partij van de wetten van God respecteren. Als ze praten over de wetten van God, voor hun is dat naar 10 geboden. Obadja, die praat over de straf over Edom. Jona, die heeft het meer over de boodschap van bekering voor Nineveh. Nineveh was een stad in de buurt. Nineveh hebben ze ook bewijzen van, trouwens. Mika had het over vrede en gerechtigheid. En dat de Messias uit Bethlehem komt. Daar komt het profetie van dat de Messias uit Bethlehem komt. Nehum, dat praat over de veroordeling van Nineveh, ook. Habakuk, die vragen over waarom het kwaad heerst. Ja? Soms als ik Habakuk lees, dan heb ik dezelfde vraag. Waarom heerst het kwaad nou? Ja? Habakuk is eigenlijk de laatste boek in de christelijke Bijbel. Van het Oude Testament. Ja? Maar we hebben ook meer, we hebben Zephaniah. Die profiteert over de dag des Heren. Ja? Oproep tot bekering. Dat is de boodschap van Zephaniah. We hebben over Haggai. Haggai heeft het over de herbouw van de tempel. Dat God de tempel gaat herbouwen. En dat is ook gebeurd, want de tweede tempel is gekomen. Maar de tweede tempel is ook verwoest. En nu zijn ze voorbereiding aan het doen voor de derde tempel. En dan praten we over Zachariah. Zachariah die kreeg visioenen van herstel. Toen, als ik me niet vergis, toen Israël in 1948 weer tot een land werd uitgeroepen,
Er was een rabbi daar in de congregatie. En volgens mij heeft hij dan zeg maar zijn, als ik me niet vergis, een talit gepakt. Ik denk dat een talit, mij excuseren als ik het verkeerd had, maar je kan zeggen ja, het is een talit, denk ik. Dit ding hier. Zo. Heeft hij dan gepakt en hij heeft dan Zacharia geciteerd. De visioen van herstel van Israël. Ja, de toekomstige, dat heeft hij dan volgens mij uit Zacharia, heeft hij dat, dus of Zacharia of Ezekiel, een van die twee heeft hij dat geciteerd in de congregatie. En uit dat moment ook meteen is de talit, zeg maar, de kleuren wit en blauw, is ook automatisch de vlag van Israël geworden. Ja? Dus een klein beetje een zijtakje daar. En dan heb je natuurlijk de laatste profeet, de Malachi. Ja? De laatste profeet. En oproep tot trouw en zuivere eredienst. Dus dan hebben we al die profeten gehad. Dit zijn de profeten, mensen. En daar hebben we dan, zeg maar, hier heb ik al een beetje uitgelegd. Na de dood, dan hebben we natuurlijk de dood van Salomo, hebben we natuurlijk de splitsing en zo. Maar wat ik wil uitleggen hier is dat de splitsing heeft te maken met wanneer nu gaan we de esoterische kant op. Wanneer de eigen wil, die wordt gedeeld, die wordt verdeeld van Gods wil, van de wil van de Vader. Want die twee uit elkaar vallen, dat is dan de splitsing van de koninkrijk. Want zoals ik altijd zeg, de koninkrijk waar ze hebben in de Bijbel, zelfs Jezus zegt, de koninkrijk is in je. Jezus zegt dat heel vaak ook. Ja? Wij hebben het een externe iets van gemaakt. Maar het was altijd een interne iets. Op het moment dat we dingen externaliseren, komen we in problemen. Ja? Dus het is de splitsing van de wil van de creator, de wil van de creator met de wil van de mens. Als die uit disbalans komen, dat betekent dat mensen beginnen te handelen zonder dan de natuurwetten in acht te nemen. Dat betekent, wij gaan alles doen wat we willen. We gaan alles eten wat we willen bijvoorbeeld. Zonder rekening te houden dat als je alles eet, dat je dan jezelf kapot maakt en doodmaakt. Want je lichaam die is geordend en die leeft omdat die bepaalde wetten van de natuur volgen. Ja? Je hart die klopt, dat doe je niet bewust. Ja? De bloedsomloop die wordt gereguleerd. De aantal vitamine, de opname van vitamine wordt gereguleerd zonder jouw zeg maar bewuste tussenkomst. Ja? Dus dat zijn dingen die de natuurwet regelt. Ja? En daar proberen we met medicijnen invloed op uit te oefenen als we praten over ons eigen lichaam. We doen precies hetzelfde met de wereld. We maken de wereld kapot en dan willen we alleen maar pleistertjes plakken. Ja? En dan komen we in problemen. Want we moeten eigenlijk ons hele leven in harmonie maken met deze wetten, wat ze dan Egyptenaren de Neterus noemen. Ja? Dus het is de breuk van de ziel, tussen de ziel en de hogere wil. En dan in kabbalistische vorm zou je zeggen de Tefiret met Jesod. Die komen uit disbalans. Ja? Dus het is wanneer Ma'at niet meer gerespecteerd wordt. Het is wanneer de kosmische orde niet meer gerespecteerd wordt. En in die situatie zitten we nu. Ja? We respecteren gewoon de natuur niet eens. Ja? We maken het vuil. We maken alles kapot die maar kan bedenken, kapot gemaakt kan worden. We maken ons eigen lichaam kapot. We begiftigen onszelf. Ja, en dan wat jij zaait, oost je. Dus de enige wat je moet doen, de enige wat de wetten van het universum tegen ons vertellen is van, als wij verder willen gaan, hoger in bewustzijn willen komen, langer willen gaan leven, dan moeten we gaan starten dit soort wetten te respecteren. Dat is alles wat hij zegt. En wij hebben nog steeds de vrije wil om te zeggen nee, en wat wij nu aan het doen zijn. En met alle gevolgen van dien. Ja? Nou, ik wil een beetje uitleg maken over de twee aspecten van profetie. Profetie, zoals ik vorige week ook hebben over gehad, heeft te maken met in het occulte, heeft te maken met intuïtie. Op het moment dat jij jezelf wegzet van de natuurwetten, er is iets in jou die je
roept om je gedrag weer in harmonie te maken met de universum, met de kosmische. Ja? En datgene die je roept om weer je leven te herstellen met de wetten van de natuur, het innerlijke, je voelt elke keer als iets je roept, of dat je dan iets moet gaan doen met je leven, en dat je dan beter moet zijn voor de mensheid, en soort dingen. Dat is de profeet in je. Dat is je intuïtie, heel vaak noemen ze dat intuïtie. Ja? Dus de grote, maar in het kader van dit verhaal, de grote profeten worden dan zeg maar de Nevi'im Rishonim genoemd en dan de Nevi'im Aharonim genoemd. Ja? Dat zijn de latere profeten. Dat zijn gedeeld door tweeën. Dus heeft te maken, al deze dingen hebben te maken met eigenlijk de transformatie van de uiterlijke heerschappij naar de innerlijke goddelijke stem. Daar heeft het mee te maken. Wij zijn nu bezig om, we moeten nu bewust worden van onze eigen transformatie. Ja, en dit zijn gewoon tools voor die transformatie. Dus eigenlijk is dit een blauwdruk die onze voorouders hebben achtergelaten voor ons om die transformatie te verwezenlijken. Wij hebben iets anders van gemaakt. En ik tracht nu dat uit te leggen nu, met dit verhaal. Dus de thema's waarschuwing tegen hypocrisie en afgoderij. Dit is trouwens Jesaja. Ja? Jesaja is een archetype van de visionair eigenlijk. Ja? Dit is dan zeg maar als wij het kunnen vergelijken met de tarot, zou ik zeggen dat dit de hoge priester is. Ja? De intuïtie, de wijze oude man. En in Egypte zou dat Tot zijn. Ja? Dus ik ga jou uitleggen, als je dat nog niet hebt begrepen, dat deze profeten allemaal stuk voor stuk een archetype zijn. Net als Carl Jung ook archetypen heeft geïdentificeerd in de psychologie. Ja? De staat van een mens. Hoe die denkt, dat is hoe die is. En op het moment dat jouw wil en de vaders wil, ik noem het even de vader, of Gods wil, maakt niet uit hoe je het beetje naampje noemt, of de wil van het universum, als die uit disbalans komt, dan heb je deze tools nodig om dat weer te herstellen. Ja? Dus, en psychologen, vooral psychologen die geverst zijn om hun diensten, therapieën te leveren, zodat mensen zeg maar psychisch beter worden, die gebruiken zeg maar Carl Jung's archetype om de staat van zijn van hun patiënt te bepalen. Dus hier heb je natuurlijk de wijze oude man in de terminologieën van Jung. Maar deze dingen komen ook voor in Egypte, want het waren altijd tools geweest voor de transformatie van de psyche van de mens. Dus deze 3, wat we dan noemen, grote profeten, is eigenlijk de grote arcana van de tarot. Ja, en de 12 kleine profeten gaat over de kleine arcana. Die in dit geval, in tarot heeft hij wel 14 kaarten. Maar het zijn de 12 hoofd, zeg maar stadium, zijn er zelfs 10 hoofd. En dan heb je dan de 2, die zijn dan een beetje meer een algemene. De koning en de moeder, de dochter en de zoon. Zoals ik altijd heb gedaan. Voor de mensen die hier dit niet begrijpen, dan moet je echt naar een eerdere podcast. Want anders komen we niet klaar natuurlijk, als ik elke keer weer terug moet gaan naar die kennis. Maar die zijn de archetypen, de 4, wat ik noem dan de basis, de meest basis, fundamentele archetype is de vader, de moeder, de zoon en de dochter. Ja? Dus deze archetype is de 3-eenheid. Wat je denkt, wat je voelt en wat je doet. Ja? Dus dit is de hoge priester, die is intuïtief. Die is wat meer degene die dan de rust neemt om over dingen te denken. Dus op het moment dat je dan die disbalans krijgt, een van de eerste stappen zou ik zeggen is de hoge priester. Ja, het is ook een van de eerste kaarten in de tarot ook. In de grote arcana. Dan heb je dan zeg maar de gehangene, dat zou ik zeggen, dat is dan Jeremiah. Ja, en maar Jeremiah is degene dan in de Bijbel die dan zeg maar de verwoesting van de tempel en de innerlijke verbond. Ik zal mijn wet in hun hart schrijven. Dat is een van de basisconcepten van Jeremiah. De basis
thema die steeds naar voren komt in de woorden van Jeremia, dat Yahweh, in dit geval Yahweh, maar je kan zeggen dat de echte creator van het universum de wet in de hart van de mensen zal schrijven. Dat betekent de mensheid. Wij moeten vanuit ons hart begrijpen wat de natuurwetten zijn. Ja? En in harmonie leven we hiermee. Ja? Maar dat kost je de tarotkaart hiervoor is de gehangene. Daar heb ik daaraan gekoppeld. Omdat de gehangene, die is een hele goede kaart zelfs. Heel veel mensen denken dat het een hele slechte kaart is. Maar het heeft te maken met het veranderen van gedachten. Je bewustzijn, je denkt niet meer zoals de wereld denkt. Jouw denken is nu veranderd. Ja? Dat creëer je, daardoor word je ook een soort kluizenaar. Want omdat je natuurlijk je vrienden je niet meer begrijpen, je familie begrijpen je niet meer. Dit zijn dingen die heel veel mensen meemaken op het moment dat hun gedachtegangen anders is. Ja? Dit is weer een archetype, gewoon typisch een archetype die dat portretteert. We zijn bijna klaar hoor mensen trouwens. Dit is dan zeg maar de laatste grote profeet. En dit is dan zeg maar in het algemeen zegt hij van je moet naar binnen gaan met Jesaja. Je moet je gedachten veranderen. Dit is het doel, zeg maar. En de 12 profeten die vertellen je hoe. De acties die je moet ondernemen, één voor één. Ja? Dus dit is de wat en de 12 zijn de hoe. Dan hebben we natuurlijk hier de wat. Je moet natuurlijk intern gaan. Innerlijke. Ja. De tweede wat is gedachten veranderen. En de derde wat is de strijdwagen. Je moet persoonlijkheid creëren. Je moet een persoon van principe worden. Ja. Een principieel persoon worden. Iemand met principes. Ja. Dus ik hoop dat dat duidelijk is. En dan is dat ook. Die komt ook terug in andere tradities. En Jung die zegt dat dit de visionair is, of de mysticus. Ik noem Carl Jung, want Carl Jung is een moderne je kan zeggen psycholoog. Maar hij heeft zijn gedachten, zijn ideeën ook vanuit het occulte gekregen. Heel veel mensen begrijpen dat niet, maar goed. Nou, daar hebben we natuurlijk de Trei Asar. Dit zijn de 12 profeten van de kleine arcana. Ik praat over arcana, van de kleine profeten. Ja? En kan je zelfs gelijk trekken met de kleine arcana. Ze spreken tot wel Israël en Juda, hebben we over gehad. En esoterisch gezien, elke profeet vertegenwoordigt een specifieke archetypische kracht in de ziel. Van oordeel tot vergeving, van chaos tot vernieuwing. Ja? Dus hoe je het allemaal doet intern. De 12 als symboliek van transformatie. Dus overal waar je 12 ziet, is de pad van de ziel. De ziel die gaat door deze stappen om uiteindelijk weer in harmonie te komen met de kosmische. Waar het moet zodanig komen, wat ons hele leven is zodanig gestructureerd, dat bijvoorbeeld onze consumptie van de aarde zelf niet kapot maakt. Onze omgaan met de dieren, omgaan met elkaar. Het maakt elkaar niet kapot. Integendeel, het versterkt elkaar. Ja? Dus als wij dat begrijpen en beginnen te handelen daarnaar, in alle aspecten van ons leven, dan ben jij een Christusfiguur. Dat is wat bedoeld wordt, Christus worden. En dan, wat je gaat krijgen is dat, omdat je in harmonie komt met het kosmische, dan krijg je dan mooie cadeautjes van de creator, zou ik zeggen. Wat je oost, zaaien. Ja? Sorry, wat je zaait, oost je. Ja? Dus laten we met de 2 eerste profeten beginnen. Ik heb ze per 2 gedaan, zodat we verder heel snel doorheen gaan. En ik ga alleen maar de esoterische diepgang nu doen. Deze sheets zijn beschikbaar op mijn website. Dus je kan het altijd downloaden en dan kan je gewoon bespreekbaar maken, ook met je vrienden of whatever. Dat is heel leuk. En als je mij ook feedback wil geven daarover. Dit heb ik zelf gedaan, mensen. Dus het is vrijwel. Ik denk niet dat niemand dit op deze manier heeft gedaan.
Maar het is best wel krachtig weergegeven, al zeg ik het zelf. Ja? Dus Hosea, die heeft dan de geliefde, die praat over keuzes. Want die heeft het over huwelijk. Hij praat over een huwelijk met een hoer zelfs. En de huwelijken heeft te maken met het geliefde. In Tarot heeft te maken met de geliefde. Heel duidelijk, man. Heeft te maken met de geliefde in de Tarot. En dat heeft te maken met keuzes en verbond. Huwelijk heeft te maken met verbond. Keuze maken voor het goede. Ja? Dus het is heel, heel duidelijk voor mij. En voor Jong is dat de anima. Egyptisch Isis, de element water. En dan heb ik ook met Joël praat over de sprinkhanenplaag. Dus dan heeft het te maken met de dood. De dood in het tarot heeft niks negatiefs eigenlijk. Heel veel mensen die dan zogenaamd waarzeggerij en soort dingen doen, die zeggen dat de dood heel negatief is, onzin. De dood heeft te maken met transformatie. Voordat iets geboren kan worden, moet hij eerst doodgaan. Heeft het Nieuw Testament ook over gehad, gaan we tegen die tijd erover hebben. Al deze thema's komen in al deze boeken weer terug trouwens. In het Oude Testament en in het Nieuwe Testament. De thema's die herhalen zich gewoon. Ja? Laat me even kijken, sorry. In de Young is de heraut. Heraut is eigenlijk de nieuw begin. Egyptisch is het Horus. En het is dan een vuur. Element vuur, actie. Ja? Amos praat over sociale rechtvaardigheid in de Bijbel. Ja? Dan praat je meteen over gerechtigheid. Dus waarheid. Die moet je omarmen en die moet je ook gewoon daarnaar leven en doen. Dat is de stap die je moet nemen in je leven. Dus als je dan deze dingen doet, ja, kiezen voor het goede, Hosea, transformeer jezelf elke dag naar het goede toe, die je hebt gekozen bij Hosea. Dan heb je dan de waarheid, handelen volgens de waarheid, Amos. Ja. Obadjaya, oordeel, is de toren, breng verandering. Dus de ego moet je eigenlijk aan de kant zetten. De Jong zegt dat de Amos de vader, de wetgever is. Obadiah is dan de schaduw. De ego is de schaduw van jezelf. De ego is degene die je tegenhoudt eigenlijk voor deze transformatie. Ja? Dus die moet je dan aan de kant zetten. Want die zegt, blijf gewoon lekker in je comfortabele stoeltje zitten en doe niks. Ja? En Egyptisch is dat ma'at, gerechtigheid is ma'at. Ja? En Set is chaos, is vet zelfs. Ja, en aarde heb je daar een aarde en Mars. Dat is dan de planetenelement. Ja. En ik heb het over Jona. Jona is vlucht voor roeping. Dus de mensen die vluchten voor roeping. Als je in deze stadium bent, dan praat je over de maan. Het is dan zeg maar ook de onderbewuste. De maan is, ik vind de maan zelfs een vele malen ergere kaart dan de dood zelf. De dood heeft te maken met transformatie. De maan heeft te maken met leven in illusie. Ze zeggen dat letterlijk de maan ook de veroorzaker is van de illusie van de mensheid. Ja. Dus in mijn boek heb ik ook een klein beetje erover. Maar goed, voor degene die niet bekend is van mijn boek, in het begin praat ik over mijn boek. Je kan eventjes op Amazon Anarcho zoeken en dan het boek bestellen. Maar daar heb ik over een aantal wel interessante dingen die je dan misschien je denken een beetje doen verbreden. Maar in ieder geval, de man heeft te maken met Loki in het verhaal van Thor. Het is de trickster, degene die je fopt. Ja, dus je moet rekening houden dat soms je gevoelens, je gedachtegangen en dat soort dingen, die foppen je. Die nemen je voor de maling. Dus je moet eigenlijk, daarom moet je dan de waarheid weten, zodat dat een lamp is, een fakkel is, die je kan volgen. Want op het moment dat je gedachten zelf jou verraden, dan heb je altijd de waarheid als het licht in de donker. Ja? En dat is Jona. Jona is dan zeg maar die vlucht voor de roeping. Die vlucht voor de roeping die de profeet, dus je intuïtie tegen jou zegt, ga terug en zoek naar waarheid. Want je bent jezelf voor de gek aan het houden. Al deze dingen, mensen, je houdt jezelf voor de gek hoor. Daar komt het op neer. Je houdt jezelf voor de gek als jij in dit soort
dingen letterlijk gelooft, als je de religie letterlijk gelooft, als je de politiek letterlijk gelooft en de politiek achter de politiek rent, als je in geld ziet als ultieme stimulant voor mensen, dat mensen in actie komen. Als je deze dingen gelooft, dan hou je jezelf voor de gek. Ja? En daar moeten we van afstappen. En dan heb je dan de keizer, Mika, en dat is dan een morele orde brengen. Dat is jij moet als persoon dit gaan doen in je leven. Morele orde kom je gewoon brengen. Zeggen, zo moet het. En klaar. En dat kan je alleen maar doen als je natuurwetten begrijpt. Ja? Dus in Egypte is Noen, diepere wateren. Het kan ook een hele goede kaart zijn zelfs. Net als ik dat heb verteld ook in mijn vorige series over de tarot. Deze kaarten die hoeven niet per definitie slecht te zijn. Ze belichten slechte dingen, maar uiteindelijk ook positieve dingen. Want diepere water betekent ook gewoon van ik ga diep in mezelf. Dat is niet per definitie iets verkeerd. Ja? En ik ga het doen ten gunste van het veranderen van mezelf. Dus ik wil mezelf veranderen, maar ik moet mezelf eerst leren kennen. Ja? En Mika, die is dan de keizer, de geweten, de innerlijke rechter. Want die weet de wet, de natuurwet. Die is dan bekend. Ja? En die oordeelt elke actie die je doet. Dus in enigszins laat de wet die jij begrijpt al je acties beoordelen. En jezelf niet voor de gek houden van nou, dit is niet stelen, dit is belastingdienst. Laat dat vooral dat niet zijn. En dan als wij gezamenlijk stoppen met elkaar te stelen, dan hebben we hoop voor een morele toekomst. Maar als we dat niet doen, dan hebben we geen hoop voor een morele toekomst. Je kan alles doen wat je wil. Dat gaat niet gebeuren. Want wat je zaait, oogst je. Als je immoraliteit zaait, oogst je immoraliteit. Je kan niet immoraliteit zaaien en het goede hart van iedereen oosten. Dus we moeten eerst starten met de immorele daden, stelen dus, moeten we stoppen ermee. En als we dan daarmee stoppen, en dan zeggen van, we begrijpen het nu beter. Broer en zus, waar wij dan zeg maar zoveel pijn en lijden hebben veroorzaakt. Sorry, we gaan het niet meer doen. Maar onze sorry komt niet uit alleen maar het verbaal vertellen dat we het niet meer willen doen, maar ook de acties die daarachter zitten, gaan we dan zeg maar doen. En dat betekent jou niet meer bestelen en sterker nog, onszelf, onze eigen mensen niet meer bestelen. Ja? Dat is een daadwerkelijke sorry waar wij iets aan hebben, niet alleen maar voor Nederland, maar ook voor de hele wereld. En niet alleen maar voor Curaçao en al die eilanden, maar ook voor de hele wereld. Een sorry uit de mond alleen maar is niet genoeg. Ja? Sorry in daden is genoeg. Dat betekent stoppen met stelen. Stoppen met dingen van andere mensen pakken. Stoppen met de eilanden bijvoorbeeld nog steeds tot slaaf houden. Stoppen onze eigen mensen in Nederland tot slaaf houden. Stoppen met belasting in te innen. Maar ik zie heel veel mensen al kortsluiting krijgen. Hoe kunnen we het doen? Huh? Hoe kunnen we ons leven leiden zonder de toeslagen, zonder het gestolen potje? Ik weet het. Maar daarom heb je, zeg maar, de natuurwet nodig om dit antwoorden te bieden. Maar zolang je in dit immorele cyclus zit, gaat het niet gebeuren. Sorry. Ja? En dat betekent ook automatisch dat jij, als jij denkt dat je nu lijdt, hou je project vast. Want het wordt alleen maar erger. Want dat heeft te maken met hoe het altijd zo was, ook in het verleden. En nu hebben we weer een kans gekregen. En we zijn het weer aan het verneuken. Die kans die we nu hebben gekregen. Weer om te laten zien dat we mensen zijn en niet dieren. Maar keer op keer laten we dan zien dat we niet kunnen samenleven. Ja? Dat we elkaar moeten stelen omdat we bang zijn en vrezen geen eten te hebben. Dat is het. Ja? De bangheid van mensen. Mensen zijn gewoon lafaards. Mensen denken dat omdat ze stelen, dat ze ermee vanaf komen. Dat is nummer 1. En dat het überhaupt zin heeft. De universum en ook de wereld, die geeft ons genoeg. Er is een onderzoek geweest dat Nederland alleen, als wij Nederland alleen, de hele oppervlakte van Nederland, beplanten,
dat de hele wereld kan eten. Hoezo tekort? Waarom moet je dan stelen dan? Ja, maar wat wij willen is slavernij. Wij willen de eten in controle houden. Wij willen de voeding, het water, de elektriciteit, die dingen willen in controle houden, zodat wij baasje over elkaar kunnen spelen. Dat is het probleem. En daarom word ik boos. Snap je? Maar we kunnen het heel beter. Omdat ik dan weet dat heel veel mensen het anders willen. Maar ze durven hun kont niet op te staan en een mond open doen, omdat ze bang zijn. Voor wie? Voor Willempje? Doe normaal. En dan is het überhaupt moeite waard om in slavernij te leven. Want je leeft nu in slavernij, mensen. En dan heb je dan Nihum, die oordeel over Nineveh. Dus dan is dan het kaart van oordeel van Tarot een no-brainer. En dan Young praat over de schaduwvernietiging. De Habakuk is een dialoog met God. Dat is je innerlijke, je kan zeggen praten met jezelf. Ja? Dat is dan de kluizenaar. Dat is heel duidelijk. En dan, kijk, dit zijn dingen die je continu toch wel met jezelf moet doen. Je moet jezelf goed onderzoeken. Je moet jezelf goed begrijpen. Maar hoe anders dan het veranderen? Jezus kom je niet veranderen hoor. Ik weet niet dat mensen leven in dit fantasie dat Jezus komen zal en ons allemaal gaat redden. Maar nummer 1, hij is een koning. Dus dan hebben we weer een koninkrijk. En nummer 2, hij is een Jood. Wil je dat een Jood jou regeert dan? Ja. Blijf dan gewoon fucking onder fucking Willem-Alexander, zou ik zeggen. Dan heb je dezelfde bullshit. Als je dan onder de Joden komt, is het nog erger, denk ik. Want dan gaat de islamieten dan zeg maar komen je zeg maar jagen. Continu. Bommen overal. Jezus Christus, man. Ik begrijp het echt niet dat mensen zo dom kunnen zijn eigenlijk. I'm sorry. Ik bedoel, dit is, en de mensen die dan politiek geloven, zijn ook dom. Het is even dom. Het is eigenlijk precies hetzelfde. Er zijn 2 keuzes, religie en politiek en geld. Er zijn niet eens een keuze. Ze leiden tot dezelfde plek, slavernij. Dan heb je over Zephaniah en Haggai. Zephaniah die praat over de dag van de Heer. De dag waar de Heer komt en oordeelt. Dus dan krijg je ook de oordeelkaart. Ja, maar die praat meer in het concept van reinigen. Je moet jezelf reinigen, anders word je veroordeeld door de natuurwetten. Niet door Yahweh. Yahweh is niet mijn zorg hier. Zelf Yahweh is eigenlijk Satan. De Satan die we noemen is niet echt Satan. Yahweh is Satan. Ja? Want uiteindelijk, ik heb dit uitgelegd in de religiepodcast, dat de Joden aanbidden op zaterdag. En de dag van aanbidding vertel je welke God ze hebben. En hun aanbidden vanuit vrijdagavond tot zaterdagavond. Dus we beschouwen zaterdag als hun aanbiddingsdag. En dat is de dag van Saturnus. Dat is de vader van alle andere planeten. Het wordt genoemd de vader van de planeten, omdat dan de verste planeet is dat je met je blote oog kan zien wanneer je naar de hemel kijkt. Ja? En alle andere planeten, Jupiter, Mars, Venus, Aarde, Mercury, Venus, al die planeten, die zijn binnen de baan van Saturnus. En daarom wordt Saturnus of Cronus genoemd. Cronus is een terminologie van de vader van de tijd. Ja? Omdat hij de hoogste als planeet is die je met je blote ogen kan zien. Ja? Binnen onze sterrenstelsel. Dus de aanbidding van de islamieten en de Joden is Saturnus. De aanbidding van de christenen is op zondag. Dus dat is dan de zonnegod. Dus de Christus is de zonnefiguur, de Horus. De Horus is de zonnegod van de Egyptenaren. Ja? Dus, maar goed, hier, de dag des Heren is de dag dat oordeel komt van de natuurwetten. Ja, je kan zeggen een soort tsunami of de vloed, de zondevloed idee. Ja, op een gegeven moment worden dingen zo uit balans gebracht dat de wereld zelf die gaat besluiten om zichzelf weer te herstellen.
Kan niet anders, want we leven niet volgens bepaalde orde. Dus automatisch wordt de wereld ziek eerst. En na ziekte, als je dan het niet herstelt, dan ga je dood. Zelfs als je lichaam. Het is allemaal niet zo moeilijk om te begrijpen hoor. Maar nog steeds kunnen mensen dit niet begrijpen. Het zijn basisse dingen. En dan heb je dan natuurlijk over Haggai, is dan de dwaas, de keizer, nieuw begin. Dus je moet durven om een nieuw begin te maken. Op het moment dat je besluit om jezelf te transformeren. Daar gaat deze dingen erover. Het is niks anders, man. En dan de twee laatste, Zacharia en Malachi. Waar ik dan zeg maar de ster, want Zacharia die had het over visioenen. En de ster gaat over visioenen. En Malachi gaat over hoop voor een betere wereld. Dus dan is dan de wereldkaart het beste. De voltooiing van het werk. Van de mensheid als die nu mensen zijn en niet dieren. Ja? Daar heb ik het ook gecombineerd met Egypte en de elementen. Nogmaals, deze sheet is te vinden. Dus dan kan je het rustig bekijken. En dan kan je dan de archetypen, waar Young ook over heeft, kan je vinden in deze profeten. De 3 belangrijkste profeten en de 12, wat dan kleinere profeten of latere profeten genoemd wordt. Ja mensen, we zijn klaar hoor. Dan hebben we over Daniel. Laten we het even een klein beetje over Daniel hebben. En dan sluiten we zeg maar de presentatie. Daniel in de Joodse Tanach, ja, staat Daniel niet bij de profeet Nevi'im, bij de profeten, in de Nevi'im boeken. Ja. Nevi'im is de profeten, waar je dan de profeten vindt. Maar aan de geschriften, de Ketuvim, die gaan we dan volgende week over hebben. Gaan we starten daarmee. En eigenlijk, waarom? Omdat Daniel geen boodschap van God aan de volk brengt. Hij is eigenlijk meer een soort van iemand die dan visioenen brengt voor de koning van Babylon. Dus dat is al ook apocalyptische verhalen verteld aan de Joden. Dus hij is meer een wijsheidgever dan een profeet. Maar voor de christenen wordt hij wel als een soort profeet gezien. Waar ik ook niet zo'n probleem mee heb, want net zoals je hebt de 13 stammen, de 12 stammen, en dan heb je dan de 13e stam, die een beetje een soort van, ja, de 13e stam is een beetje geadopteerd, ja, door Jacob, kan je zeggen. Zou je zeggen, Daniel is ook zo'n adoptiekind in die 12 profeten, die latere profeten. Dus ik heb daar geen problemen mee, ook als dat als een profeet wordt gezien. Maar uiteindelijk, profetie heeft te maken met innerlijke stem. De innerlijke stem van de creator. Dus al deze profeten zijn stemmen die je krijgt, kan je zeggen, in een bepaalde staat van zijn. Ja? Als jij bang bent, als jij de roeping niet wil volgen, en wanneer je het wel volgt, wat gaat, dit is het, daar hebben we over gehad. Maar in het in Egypte, zo'n Daniel-figuur wordt dan de Illuminati genoemd. Ja? Dus, en dit punt is belangrijk om te vertellen, want wat mensen denken over Illuminati, volgens mij begrijpen ze niet wat ze wel bedoelen met Illuminati. De Illuminati zijn mensen die de wetten van het universum begrijpen. In Egyptisch wordt hun de Reku genoemd. De Reku. Of één is de Rek. De Rek is één persoon die geïllumineerd is. En de Reku is een groep mensen of meerdere. Net als de Neteru. Neteru is, als je een U erachter zet, dan krijg je dan de meervoud. In Egyptisch heb je ook de duo-vorm, waar ik over had vorige week. Ja? Maar in ieder geval hier, de Neteru in dit geval. En trouwens, als jij de hieroglyphen begrijpt, dan begrijp je ook dat het niet altijd het geval is. Maar meestal, 80% van de tijd, een U achter een woord betekent meervoud. Ja, laten we het even zo zeggen. Dat de hieroglyphen zijn moeilijker te leren dan Chinees zelf.
Nou, om te starten, de hiërogliefen die zijn vertaald door Oosterse mensen, doordat ze dan bepaalde teksten hebben gevonden die in Koptic en in volgens mij zelfs Grieks is vertaald. En daardoor konden ze dan heel veel dingen ontcijferen van de hiërogliefen. Maar in principe, men weet nog steeds niet helemaal goed hoe het allemaal zit. Maar goed, even terug naar dit verhaal. De Egyptenaren, de Reku, die zijn de Illuminati. Maar dit is wat ik je wil vertellen, waar ik het ook een beetje heb uitgelegd. Maar voor degenen die het nog niet hebben begrepen, ga ik het nu nog een keer herhalen, maar met dit verhaal van Daniel. Een Reku is iemand die de natuurwetten begrijpt. Maar de natuurwet begrijpen niet in het idee van profetiseren. Profetie van hoe wij het begrijpen is, we zeggen iets vandaag die in de toekomst gaat gebeuren. Dat is het niet. Wat je moet begrijpen is dat er is een oorzaak en gevolg voor elke natuurwet eigenlijk, kan je ook samenvatten met oorzaak en gevolg. Ja? In feite, er is een natuurwet die heet oorzaak en gevolg. Ja, wat wij oorzaak en gevolg noemen. Ja? In de natuurwet zelf komt het als de wet van correspondentie of de wet van... in ieder geval, mijn boek praat erover. Ja? Ik ga het nu niet hierover hebben. Ja? Oorzaak en gevolg. Dat betekent, als jij McDonald's eet elke dag, dan moet je niet voorstellen staan dat je ongezond bent. Dus als zo'n Daniel komt en die zegt tegen jou van, je eet McDonald's elke dag, Glenn. Daardoor weet ik nu al dat in de toekomst dat jij ongezond gaat worden. Dan is Daniel geen profeet. In die zin van het voorspellen van de toekomst. De enige wat hij weet is dat hij begrijpt de natuurwet. Dan dat wat je oost zaaien. Dus ik kan nu al zeggen dat wij in de pinari zitten. Als wij ons gedrag niet aanpassen. Dat hoef je daar geen profeet voor te zijn. En de profeet is degene die jou waarschuwt innerlijke van dit wet. Ja? En waarom heb ik Daniel de Rek genoemd? Omdat Daniel is zo iemand. Die ziet, deze volk die doet dit. Dit leidt automatisch naar dit resultaat in de toekomst. Hij is geen profeet in die zin van het voorspellen van de toekomst. Oké? Hij is gewoon iemand die begrijpt wat de natuur is. Dus als jij zo'n Daniel als archetype bent, dan begrijp je alleen maar de natuurwet, wat er gaat gebeuren als wij zo door blijven gaan. En dat gezegd hebbende, wil ik dat jij begrijpt dat en daarom noemen ze zichzelf Illuminati, want hun hebben de plan gemaakt van hoe de mensen nu moeten gedragen. Want ze weten dat als de mensen nu op deze manier gedragen, dat het resultaat dit gaat worden. Wat ze dan, zeg maar, quote-unquote voorspellen in de openbaring. Ja? Dus het heeft niks te maken, onze lot is niet, zeg maar, op stenen geschreven. Wij moeten nu kiezen wat wij willen zien en wat wij willen achterlaten voor onze kinderen. Dus nu heb ik het heel rustig alles uitgelegd. Hopelijk dat jullie het nu begrijpen. Ik was vandaag minder boos. Ja. Hier heb ik een matrix van wat ik al heb besproken, heb ik nu in een matrix gezet voor jullie. Met alle thema's en met alle de esoterische archetypen, de tarot en Jungians en Egypte. Die hebben jullie al gehad. Daar ga ik nog niet daarover hebben, niet nog een keer bespreken. En dit is echt letterlijk voor jullie, heb ik gemaakt, zodat je dat in de matrix kan zetten. En het mooie van deze matrix is, ik hou hiervan om matrices te maken, zodat je die koppelingen kunt maken. Maar het mooie hiervan is dat je het kan koppelen met mijn matrix van tarot. Ja? Want de matrix van tarot heb ik het gekoppeld met de Noorse mythologie. Dus dan kan je het allemaal weer terugbrengen ook in de Bijbel. Daarom is de andere series ook heel belangrijk om te doen. Nou, een belangrijke nuance. De meeste profetische verhalen uit de Hebreeuwse Bijbel zijn niet direct archeologisch verifieerbaar. Maar ze zijn wel gesitueerd in de echte historische context. Dat betekent dat we soms wel sporen hebben van de tijd,
plaatsen en politieke context, maar niet van de specifieke profeet zelf. Dat is een belangrijke nuance eigenlijk. Ja? Dus dat betekent niet omdat ze aspecten van Nineveh hebben gevonden, betekent dat de profeet die in Nineveh heeft geprofetiseerd, dat die ook bestond. Dat is wat ik hier wil mee zeggen. Ja? De profeten zijn geen historische journalisten. Ja? Ze zijn symbolen van ziel op weg naar transformatie. Waar archeologen de tijd en plaats bevestigen, wijst de esoterie op het doel. Wat je moet worden. Ja? De innerlijke alchemie van de mens als microcosmos. Hierbij wil ik het wel sluiten, mensen. Ja, en hier heb ik een aantal archeologische bewijzen geplaatst van wat ze hebben gevonden en ook welke profeet in die context werd gebruikt in de Bijbel. Ja, dus dan heb je dat hier. Oké, ik ga er natuurlijk niet één voor één lezen, want het heeft allemaal geen zin. Ik hou niet van, zelfs hou ik van om die informatie te vertellen en het verhaal gewoon te vertellen, zeg maar mondeling te vertellen. En dat jullie zeg maar zelf de sheets downloads, gratis allemaal. En om het te lezen, als je dat zo graag wil. Anders hoeft het niet. Oké. Ja. Prettige week verder, mensen. Ja, dit is een reflectie. Profetische verhalen functioneren als mythische spiegels van innerlijke alchemie, mensen. Ja, het is het transformeren van het innerlijke. Niks anders. Deze mensen hebben niet bestaan. Dus ze waren er niet. Ja, maar de archetype bestaat wel. Ja, en dit bestaat nu. In tijden van Egypte bestond het. Daarvoor bestond het. Altijd bestond het. Want mensen blijven mensen. En psychisch zijn we fundamenteel hetzelfde. Ja, en we manifesteren onszelf anders in de wereld. Maar goed. Mensen, dat was het voor vandaag. Ik ga jullie verlaten. Ik hoop dat jullie een leuke uitleg hebben gekregen. Daar staat Iti Ra. Mijn vader is Ra. Muti Nut. Mijn moeder is Nut. Shema Jesher. Dat is dan de derde lijn. Shema Jesher. Betekent heilige eenheid. En dan Anouk Nesut. Ik ben koning. Ik ben de koning. Ik ben de Christus. Jij bent de Christus. De zoon van de Creator. Die hier op aarde bent. Om de orde en het licht van het goede, kan je zeggen, overal te verspreiden en te verzorgen dat je een persoon bent van morele daden. Dat is het. Dat is de Christus. En Christus is een moreel persoon. En een moreel persoon begrijpt dat hij niet steelt. Dat is het. Dus alle wetten die je maar kan bedenken, kan je dan samenvoegen tot één wet. Ik heb het ook gedaan in mijn boek. En dat wet is niet stelen. Ja? Laten we over elkaar niet stelen, mensen. Laten we liefdevol met elkaar omgaan. Ja? Ik heb nu, zonder te schreeuwen, met heel veel liefde, alles uitgelegd. En ik hoop dat het nu beter overkomt met de andere mensen die het minder leuk vinden wanneer ik schreeuw. Soms denk ik dat mensen willen dat ik als een mietje ga praten hier ook. Maar goed. Mensen, tot de volgende week. Dankjewel voor alles. Zoals ik altijd zeg. Het heb Hana wasnek. En ook heb netef shesh. En tot de volgende week, mensen. Wanneer we verder gaan met de serie van de Bijbel. Dankjewel. Tot dan.